Wat een mooie ontmoeting, zeg. Ja. En hoe we ook allemaal door die pauze heen lopen. Gewoon, wat er dan gebeurt, dat vind ik wel heel bijzonder. Omdat, ja, dat alles door elkaar heen gegooid wordt, zeg maar. Dat je dan toch wel eventjes naar iemand hebt steeds zitten luisteren. En dan moeten ook je eigen dingen moeten weer even gemixt worden allemaal. Dat vind ik heel leuk. Ja, dat vind ik een bijzonder moment altijd. Wat pauze nou eigenlijk is. Ja. Nou, ik hoop dat jullie in ieder geval een fijne pauze hebben gehad. En, ja, dat je toch ook deze dag zo'n middag, als dat je gewoon kunt zien van, ja, je zit hier maar met een klein groepje, 65, 70 mensen, betrekkelijk klein groepje mensen. En toch zo divers, hoe we hebben allemaal de moeite genomen om naar deze plek te komen. Nee, want ik realiseer dat je niet komt om naar mij te luisteren. Ik realiseer me dat gewoon, zeg maar, een spijkertje kan zijn waar wat even iets in het stukje hout vastslaat, waardoor dit zo zou kunnen ontstaan. Hoewel dat natuurlijk onzin is, want je kunt dat ook allemaal gewoon zelf organiseren. Maar ik realiseer me dat we hier allemaal zijn vanwege die diepere onderzoeken en die diepere gevoelens en het weten dat er echt een hele andere realiteit nodig is in deze wereld. En daar zijn we allemaal heel hard mee bezig. We zijn allemaal hard aan het werk. En dat is mooi, dat is bekrachtigend. Dat ik, wat ik net zei, het woord van we zijn, wat zei ik nou? De nieuwe lichting. Of je nou jong bent of oud, in aardse termen gezegd. We zijn hier, dit is een nieuwe lichting. Dit is een bewustzijnsbeweging die over de hele aarde zich voltrekt. Dus dat ik vind het heel bijzonder om ons gewoon hier te mogen ontmoeten. Zo samen met elkaar. Sommige mensen kennen elkaar, hebben elkaar vaker gezien, andere mensen kennen elkaar nog niet. En als je dat allemaal weer weglaat, van wel elkaar wel en niet kennen, dan is het zo'n hartelijke en een mooie beweging dat je zo samen met elkaar kunt zijn en over deze onderwerpen kunt spreken. He, want ik denk dat iedereen verlangt naar een wereld die klopt. He? En daar doen we allemaal heel hard ons best voor. En ik weet zeker ook dat we allemaal de tegenwerkingen kennen en voor hetzelfde geld zat je hier niet. Denk er goed om dat jij hier zit, omdat je die zienerkracht hebt. En dat is geen theorie, dit is pure kwantumwetenschap. En ook echt verbonden met onze diepste staat van zijn. Dus je had wel ergens anders kunnen zijn. En toch kies je ervoor om hier te zijn, om jezelf hierin te zetten. Omdat je weet dat deze wereld jou gewoon nodig heeft. En er zijn wel eens mensen die beginnen dan heel hard te lachen, als ik dat zeg. Maar het is wel waar. Deze wereld heeft jou nodig. Dat wie jij bent, dat unieke deel, dat stuk wie je werkelijk bent, wat hier nu in deze wereld is, deze wereld heeft dat nodig. Deze wereld heeft jou nodig. Jij bent nodig om die unieke frequentie van het unieke zelf terug te brengen. Dat is een kosmische opdracht. En er zal een moment zijn dat we, als we deze wereld op de een of andere manier los hebben gelaten, of eruit gestapt zijn, of dat de wereld uit ons gestapt is, maar net hoe je het wil allemaal noemen. Er zal een moment zijn dat je, ook al zit je helemaal in een ander district van de kosmos, of van een andere werkelijkheid, dat je elkaar kunt opzoeken. Want er worden altijd echte naspraakdagen gehouden. Ja. Bij dit soort grote evenementen, wat hier op de aarde gebeurt, het opbouwen van een werkelijkheid die gewoon dichter bij de mens komt en dichter bij de natuur en die een toegankelijkheid eigenlijk voor al het leven is, daar worden altijd grote congressen en grote bijeenkomsten over gehouden. En ik weet één ding zeker, dat er een moment zal zijn dat we ons ergens nog een keer ontmoeten, ook dus na deze werkelijkheid, en dat het misschien wel zal zijn op het moment dat je totaal niet verwacht dat je langs elkaar loopt, dat je ineens elkaar ziet. Omdat je ook ziet van verrek, ja, jij was inderdaad op de aarde gewoon zo. Als je hier ook bent, alleen dus inderdaad hier veel completer. En dan zie je elkaar en dan gaat er iets door ons heen. Dat we deze tocht die we hier maken, allemaal eigenlijk op eigen manier, dat je die toch zo gezamenlijk hebt kunnen doorlopen. Ik zat, mijn biologische zoon Raymond was een jaar of 2, denk ik. Toen zat ik op een zomerse dag zat ik aan het strand van Makkum. Dat was heel leuk. En
Toen zaten we daar lekker, hij zat lekker te spelen. Het was nog heel klein, zijn voetjes zaten met al die lieve kleine teentjes zo lekker tegen elkaar in en zand zat ertussen. Heerlijk. Nu zijn het zulke tenen. En nog steeds heerlijk, hè? Dat is, het blijft gewoon, een vorm van het leven maakt niet uit. Maar toen zaten we daar en toen was er ook, we waren in gesprek, mijn ouders waren ook mee. We zaten lekker met elkaar daar in het zand. En we waren aan het praten over deze onderwerpen. En dan met deze onderwerpen bedoel ik gewoon dat je luistert naar eigen gevoel en de verbindingen tussen de werkelijkheid. En eigenlijk dat de realiteit gewoon niet weet te reageren als je jezelf niet toont. Daar ging het over. En toen liepen de mensen voorbij en die hoorden dat gesprek en die stopten dus. En die gingen zo naar luisteren. Toen zei ik van, jullie mogen er wel bij zitten. En die mensen, ja, nou ja, en dat is dan in het Fries van, ja, dat kennen het nou. En ja. Dus die mensen liepen lekker door. Maar in het moment dat ze even bij ons stonden, was er een contact over dat onderwerp. En dat was voor mij een hele mooie, een heel mooi waardevol moment. Wat voor mijn gevoel hetzelfde is als dat wij nou straks deze werkelijkheid is dan afgerond voor ons. Wij, wat voor reden dan ook, zijn we niet meer hier. Dan kom je elkaar ergens op een gegeven moment tegen of je zoekt elkaar gewoon op. En dat zijn hele verrassende momenten als je elkaar dan ziet met de herinnering, zo noem ik het even nu een woord, de herinnering van hoe het op aarde was in die tijd en hoe we hebben geleefd en wat het eigenlijk kunst- en vliegenwerk was, erbarmelijke omstandigheden. Totale afwezigheid van gemak op geestelijk niveau. En dan voel je een verbinding van dat jij was daar ook, hè? Ja, jij was daar ook. Ja, dat is, en wij hebben nog een biertje gedronken met elkaar. Ja, zo. En dat is vanuit dat andere bewustzijn is dat een enorme gebeurtenis. Dat is echt fantastisch. En het stopt hier niet, maar er zijn grote bijeenkomsten die terugkijken op wat hier gebeurt. En ik weet ook trouwens dat dit soort dagen dat we bij elkaar komen en dat we al dan niet er wel of niet in kunnen staan zoals ik het vertel. Want dat is helemaal niet relevant. Jij moet gewoon erin staan zoals jij het ziet. Ik vertel gewoon op mijn manier. Maar dat er mensen bij elkaar komen die zienerkracht hebben gebracht in die wereld. Ook dit soort momenten worden allemaal nauwkeurig bekeken. Er wordt heel goed naar gekeken van wat wij hier woord presteren door zo daadkrachtig hier te zijn en ons niet meer de maat te laten nemen. Of dat we de maat krijgen van een ander waar we ons aan moeten voldoen. Het is echt een buitengewoon mooie ervaring. Voor mij zijn dit soort momenten, en het hoeft niet in deze opstelling, maar gewoon fijn dat je elkaar ontmoet en dat je er samen kunt zijn. De momenten van aandacht zijn voor mij de kronieken en de kroonjuwelen van wie we werkelijk zijn. Ik zou daar graag even met elkaar, als je het ook voelt, een moment van stilte en aandacht kunnen geven aan jezelf. In een soort ontspanning bij jezelf. In het besef dat zo'n moment, zo'n ontmoeting iets is wat bijzonder genoemd mag worden. En kijk ook daarbij goed naar jezelf. En geef jezelf ook de aandacht die je verdient.
En ik denk dat we allemaal van binnen wel voelen. En ook weten dat, dat het niet kan blijven. En ook niet hoeft te blijven bij het alleen... En het is heel veel hoor, voelen, het weten. Ik denk dat we ook allemaal wel weten dat er ook een job te doen is, zeg maar. Daar wil ik het binnenkort wel eens met elkaar over hebben. Kijk, hier krijg ik net een hele mooie folder van Rudolf Goedhart. Dank je, Rudolf. Die heeft hij hier laten maken. Hij komt uit zijn energie voort. En hier mogen we gewoon trots op zijn met ons hart. Dat we een folder maken over onszelf. Waar je hart zit. Wat je mooi vindt. In plaats van dat je een agenda moet dienen. En dat je tegen dingen moet zijn. En eigenlijk alleen maar antwoorden moet geven op de fouten. Wij hoeven niet te antwoorden op fouten. We hoeven alleen onszelf te zijn. En het, wat voor folder zou jij maken? Ik voelde dat zo. Ik zit met die folder op schoot en ik vind hem zo mooi. En ook die foto van je. Je straalt en wat je erin hebt geschreven. Waar je gevoel echt achter zit. Ieder mens verdient zelf een mooie folder te maken. Over jezelf. Wie je bent. De kroonjuwelen van jezelf. Ja, en dat mag je ook gewoon relateren aan de dimensie waar je mee leeft. Wat je hier fijn vindt om te doen. Met welke mensen vind je het fijn om te gaan? Wat voel je dat je daarmee zou kunnen doen? Wat is je diepe gevoel? Wat is je gedachte erover? Zou je misschien eens een keer met je collega's van de groep van 10... misschien zijn er 2 collega's waarin je voelt... nou, die wil ik wel eens buiten mijn werk gewoon eens een keertje ontmoeten... op een heel ander frequentieveld. En dan maak je een foldertje over jezelf en dan geef je dat aan die mensen. Zeg, jij dacht dat je mij kende, hè? Mag ik me even voorstellen? Hier ben ik, alsjeblieft. En wat hierop staat, dat is een glimp van wie ik echt ben. Dat is hoe we uitkomen voor onszelf. Dat is mooi. Prachtig. Dankjewel. Inspireert misschien ook voor ons om te kijken. Hè, het gaat niet om commercie. Het gaat om je gevoel aan de binnenkant te laten zien. En in deze wereld, als je je gevoel aan de binnenkant laat zien... zul je daar ook altijd aansluiting, interactie met andere mensen op ontvangen. Dat is gewoon zo. Als je iets gaat bedenken, voelen mensen ook van het is niks. Het is wel mooi, maar het zit niet daar in de diepte. Dat is hartstikke mooi. Ik heb hier een tweede microfoon. Als er mensen zijn die iets willen zeggen. Ja. Ik geef je de microfoon. Ik doe ook het geluid aan, dat helpt ook. Dan kunnen we je lachen horen. Doet hij het? Ja. Ja? Nou, ik heb iets raars. Want ik heb altijd in jezelf kijken... En dan denk ik altijd, waar moet ik nou naar kijken dan eigenlijk? En ik neem dat letterlijk in binnen. En denk, ja, ik weet niet wat er zit. En dan ga ik heel iets anders doen. Want dan ga ik kamelen voor me zien. Dan ga ik olifanten voor me zien. Dan ga ik walvissen voor me zien. En... Nou ja, ik kwam met Ad uit Meppen vandaan. En wij rijden zo Nederland weer binnen. Dus 40 minuten rijden. En ineens zie ik op de weg, weet je, de afslag naar Emmen... zie ik notabene kamelen staan. Nou joh, en ik, god, dan ben ik zo ongelooflijk gelukkig. Maar dat is maar even... En ja, eigenlijk wil ik dat gevoel altijd vasthouden, hebben. Ja, er valt niks te hebben. Maar ook dat dier daar staat, zeg. Nou, ga kijken op internet en waarvoor zijn ze daar? Voor de verhuur. Ik denk, ja, ik ben hier ook voor de verhuur. Nou ja, heb ik een vraag? Nou, eigenlijk niet. Maar nou ja, ik wil toch... Ik zou eigenlijk van andere mensen willen horen... wat doen ze als er wordt gezegd... ga naar binnen. Mm-hmm. Want eigenlijk begrijp ik dat zelf niet. Mm-hmm. Nou, dat was het. Ja, dat is een hele mooie. Ja. Ja. Je moet er wel 2 huren, hè? Ook 1 voor Ad. Ja. Nou, ik voel ook niet dat je aan mij vraagt om een hele uitleg of wat er ook. Maar ik geef er wel een reactie op. Want ik denk dat iedereen het op een andere manier ervaart.
En vooral zo'n vraag die jij nu stelt kan voortkomen, ik weet dat natuurlijk niet, maar kan voortkomen toch uit een soort vergelijking of dat andere mensen daar iets bij ervaren of iets doen wat bij jou niet zo werkt of wat je niet voelt, dat zou kunnen. Dat ze iets kunnen wat ik niet kan. Ja, dat ze iets kunnen wat jij niet kan. Ja. Maar als ik uitspreek van wees bij jezelf, dan haal ik nu gewoon even alle gedachten weg, weg, helemaal schoon. Dan is het voor mij dat overblijft, het enige wat overblijft, is dat ik besef dat ik besta. Ik hoef niet naar binnen in mijn lichaam, hè, de weg naar binnen, er wordt al over geschreven, de enige weg, de weg is naar binnen. Ja, voor mij, ik snap wel wat daar wordt bedoeld, omdat het natuurlijk je innerlijke frequentie is. Maar voor mij stopt dat, of is het eigenlijk puur, dat alles wat er is aan invloeden, waar je over kunt denken, in vormen, et cetera, dat wordt op non-actief gesteld. En het enige wat ik mij nog bewust ben, en daar parkeer ik ook, en daar kun je heel stationair aanwezig zijn, is dat ik alleen mezelf ervaar. Dus ik ben me bewust dat ik besta, dat is het. En als ik me bewust ben dat ik besta, hé, ik kan me ook bewust zijn dat ik besta voor 10 seconden. Potverdorie, zeg, ja, ik besta. Doordat ik besta, kan ik dit ervaren. En eigenlijk is dat het enige wat je kunt valideren. Het enige wat je kunt ervaren is het moment van nu en dat je bestaat. En voor mij is dat het stukje waar ik altijd over zeg, kom maar bij jezelf. Meer niet. En het kan zijn dat de een dat nog zo ervaart en de ander zo. Ja. Ik geef je eventjes de microfoon. Ja. Waar ik ook heel vaak dan mee bezig ben, is puur alleen mijn eigen ademhaling. Dat je heel erg bewust bent van, hé, ik adem in, ik adem uit. En alleen de concentratie op mijn ademhaling vind ik dan ook wel heel fijn. Ja, ja. Heel mooi. Mag ik ook nog wat? Ja, nou, zeker. Ik weet niet wat dat dan is, maar ik heb het vooral met de natuur, met dieren, insecten, bloemen. En op het moment dat ik daar contact mee heb, dan verdwijn ik eigenlijk zelf. Maar dan is er een soort, ja, dan is wat ik kijk, dat ben ik dan, oh, ik kan het eigenlijk niet eens uitleggen. Nou, je hebt wel de microfoon. Het is meer een gevoel, een ervaren, wat je haast niet in woorden kan zeggen, maar dan ervaar ik de eenheid. Ja. Ja. Is dat naar binnen gaan? Zo kun je dat precies ervaren. Oké. Ja? Want ik snapte dat ook niet van naar binnen gaan, want dan word ik ook heel onrustig. Maar die ervaring heb ik wel bij de andere dingen. Wat ik veel ben tegengekomen, ik zag daar ook trouwens nog een hand. Wat ik veel ben tegengekomen, dankjewel, dat is dat, dat mensen inderdaad het gevoel hebben, dat is dan het woord, hè, dat zeg je zelf al, je kunt het niet vatten met woorden, maar dat mensen het gevoel hebben op te gaan in abstractie of in het niets. Maar dat is een misinterpretatie van het moment erna dat jouw brein wil begrijpen wat het is. Want als je echt in het moment zelf parkeert, dan voel je dat je levender bent dan ooit. En dat kun je met woorden toch niet bij elkaar brengen. Nee, dat klopt. Hier was, ja, jullie mogen hem ook wel doorgeven eigenlijk. Dat is misschien van, bespaart mij gewoon enorm veel van de loperij. En dan zijn jullie lekker interactief met elkaar. Je vertelde net, als je ontkoppelt hier, als je sterft, zoals wij dat noemen. Ja. Wat voor mooie emotie dat is. En dat je jezelf weer terugvindt waar je eigenlijk woont of hoort. Is het dan een menselijke gedachte dat je dan weer terug wil om je vrienden te helpen hier? Of ben je dan zo intelligente bron dat je weet dat die vrienden dat allemaal zelf kunnen? Moet ik kiezen uit die twee? Ja. Ik heb nou de kans, ik heb de microfoon. Ja, ik denk dat je dat zelf moet doorlopen. Maar ik weet wel één ding, dat in de situatie zoals de aarde nu functioneert, deze werkelijkheid, is er niet een behoefte om terug te gaan. Dat weet je dan? Dat weet ik. Oké. Ja. Maar als jij dat dus ervaart, dan kan dat misschien wel heel anders zijn. Ik vind dat heel raar als mensen overlijden dat je ze nooit meer terugziet. Dat heb ik me altijd afgevraagd van wat zit erachter. Mm-hmm. Je bedoelt vanuit deze dimensie hier?
Ja, die spirituele verhalen kennen we wel. Hè? Dat mm-hmm. ze in je dromen voorbij komen. Ik geloof ook best wel dat daar iets van waar zou kunnen zijn. Dat niet alles over één kam geschoren kan worden. Maar als je dan zo'n lichaam ziet waar de ziel of de bron uit is. Dat denk ik van, dat klopt iets niet. Ja, het hart, dat weet ik. Maar nee, je ziet, dat klopt iets niet. Waar zijn ze? Ja, maar je hebt in deze wereld, een wereld zoals deze, heb je te maken met een, zeg maar, collectieve intelligentie wat bij deze werkelijkheid hoort. En dat de Indianen noemen dat dus de cloud people. Dat je neurologische bewustzijn, dus dat is je identiteit, als je dus achterblijft in iemand anders overlijdt, dan als vanuit de plek dat jij het waarneemt, zie je dat die persoon overlijdt. En gaat de driedimensionale intelligentie van die persoon, dat is, hoort bij het lichaam, is de persoonlijkheid, die gaat als het ware in water op. Die wordt eerst, je wordt of verbrand of je gaat de grond in, je lichaam. Maar uiteindelijk zijn het allemaal watermoleculen en keer terug in de waterintelligentie van de blauwe planeet, van deze wereld. En dat gaat op in de cloud. Dus dat is eigenlijk ook een digitaal woord, de cloud, maar het is echt ook even in het Engels de wolk van het leven. Daarin liggen alle facetten van iemand opgeslagen. Dus op het moment dat jij nou hier weggaat uit deze werkelijkheid, dan word je driedimensionale persoon. Dus Martijn van Staver is een driedimensionale persoon. De identiteit van het lichaam en dus ook het denken. Wat bij stoffelijk bij het lichaam hoort, dat blijft aan de aarde verbonden en die gaat op in het veld van de aarde. En wat je dan zou kunnen zeggen is dat als je iemand tegenkomt, iemand die weer terugkeert naar deze wereld, dan zijn het eigenlijk, komt uit de collectieve intelligentie van de aarde, maar dat is niet de persoon zelf. Omdat de persoon, het wezen, de persoon zelf uit een andere wereld, die is niet overleden, want die moet je bekijken vanaf de plek van die persoon. En dat is een complete andere werkelijkheid. Die merkt dat de werkelijkheid losgaat. En die blijft gewoon overeind en wordt alleen maar completer en vollediger en is in een andere dimensie. En als je daar nou naast zou staan, je zou samen die reis maken, dan zou je samen, als je alle twee ook samen bent vertrokken of door de parasitaire besmetting bent geraakt, waardoor je bent ingepakt door deze dimensie, als dat de route zou zijn, dan zou je, als je samen dus overlijdt, die werkelijkheid uit je weg trekt, dan kijk je naar elkaar en dan zeg je van, nou, daar zijn we mooi vanaf. Ik heb er geen andere woorden voor. En dat is, mijn uitspraken zijn verbonden aan de situatie nu op aarde. Want de aarde is een no-go zone. Dat is waarom de buitenaardse helemaal niet staan te springen om deze wereld in te gaan. Deze wereld wordt gezien als een hele zware, zwarte, zwermparasitaire infectiehaard. En alle beschavingen die de aarde bezoeken doen dat in uiterste zorgvuldigheid. En zijn zich heel erg bewust van wat er kan gebeuren. En er zijn ook behoorlijk wat buitenaardse die in andere tijden in de wereld hier gekomen zijn. Die gecrashed zijn met hun bewustzijn en technologie in de wereld en verstrikt raakt in deze wereld. Die zijn er ook. En misschien ben jij daar wel een van. Ik weet het niet. Niemand weet het, maar al dat soort dingen gebeuren. Dus je weet over het gevoel van, ga je terug naar deze wereld, is verbonden aan het moment waarin we nu zitten, met de parasitaire besmetting die er doorheen loopt. Is dat heel erg weinig aanwezig. In procenten, maar in aantallen best wel groot. En dan is het niet zo dat we teruggaan in de vorm van, ik word weer opnieuw geboren. Maar dan zijn er speciale acties en ook, laat ik even het woord teams gebruiken. Teams, groeperingen die samenwerken met anderen en die zich bewust verbinden met de coördinaten van een infectiehaard, waardoor ze juist hier terechtkomen. Die zijn er ook. Ik heb dat gedaan. Dus, maar dat zie ik niet als een incarnatie en ook niet als een lolletje. Oké, dank je. Ja, dus door wie word je bezocht? Als je moeder of je zuster of je broer iets heeft laten horen? Welk model is het? Hoe diep willen we geconfronteerd worden? En hoe groot is de behoefte en gehechtheid vanuit onze derde dimensie aan degene die overleden is? Kijk, als mijn moeder straks overlijdt, hè, die is nu 78, dus die gaat nog 300 jaar mee, zegt ze, en dat zal ook. Maar Dan, omdat ik ontzettend veel van haar houd als wezen. Mijn moeder is een hele lieve vrouw. Echt een schat.
En ook zij dobbert gewoon in allerlei stukken, net als wij allemaal. Ze zijn allemaal uit een andere wereld gekomen. Het is hier moeilijk, het is lastig. Maar als zij weggaat, dan zou ik het heel fijn vinden, vanuit de derde dimensie, dat ik natuurlijk een bezoek krijg van haar. Maar ik weet dat er niemand is die bezoeken echt gaat brengen. Dus ik zal waarschijnlijk ook nog wel eens een keer getest kunnen gaan worden, hè, op mijn gehechtheid, die ik op voorhand al zwaar heb verslagen. Zal ik ook nog wel eens getest kunnen gaan worden daarop. Hè, dus het zijn stevige programma's, hele stevige programma's. Maar er is een ander weten in ons waarmee we dat contact met die ander kunnen onderhouden. En we moeten het niet via een model doen. Daar moeten we heel goed waakzaam in zijn. Want ze zijn zo slim. Ze zijn zo slim dat ze anticiperen, ze rekenen op onze behoefte van. Dat we nodig hebben dat. Dat is zo diep geworteld. Dus ik zou eigenlijk willen zeggen van, geen contact op die manier, boven alles. En mijn vertrouwen en mijn verbinding met degene wie het is, waar die persoon ook is, in volwaardigheid hieruit, eens komt het moment dat je elkaar weer ziet. En dan hoef je helemaal niet mijn moeder te zijn, in mijn voorbeeld. Hè? Want dat was de constructie die hier is georchestreerd of geanceneerd. Maar wie je bent, ik heb je hier leren kennen. En zoals ik hier van je hou, zo hou ik daar ook van je. En misschien ben je daar wel in een hele andere sterrenwereld leven. Je hebt een hele andere functie. Maakt niks uit. Ik zie je en dan zal ik je dan in mijn armen houden. En je nog een keer bedanken voor het feit dat je mijn moeder en mijn liefdeskracht bent geweest als moeder. Maar ik ga hem niet koppelen daaraan. En ik doe dit allemaal. Ik zeg het op deze manier om even een stukje van mezelf te laten zien. Om te kijken van ook voor ons van zijn er nog haken. En ja, het kan behoorlijk verwarrend zijn, dit soort dingen. Maar waarachtige bewustzijn daarvoor is moed nodig. Een kracht. En we worden zwaar onder druk gezet als mensheid. Door tekorten, door angsten, door pijnen, door behoefte aan liefde. En als je man waar je zo ontzettend veel van houdt is gegaan. Het is een onnatuurlijke situatie. Het is ook ongeoorloofd. Het is niet toegestaan. In vrije werelden is het niet toegestaan dat als iemand uit de werkelijkheid weggaat, waar je een ervaring hebt, waar je dus door middel van je bewustzijn of technologie een uitstap maakt, dat is niet toegestaan dat als iemand overlijdt, wat wij hier dus zien als overlijden, dat daar het geheugen op blokkeert. Het is niet toegestaan. Er zijn hier oneigenlijke situaties aan de hand. En het lijden en het verdriet, en al op spirituele modellen eroverheen die dat wat verzacht is, allemaal hartstikke mooi, dat het er allemaal is, maar het verzacht ons zo diep dat onze kracht daardoor wegraakt. Maar het is niet toegestaan dat jij niet contact kunt hebben met degene die heeft geëxcubeerd uit zo'n wereld als hier. Met andere woorden, als jouw partner, of jouw moeder, of je zusje, of je tante, of wie dan ook, hè, waar je ongelooflijke diepe connectie mee hebt, uit jouw leven weggaat, hè, is het in een wereld waar geen parasitaire besmetting is, maar een hoog geëvolueerd bewustzijn, is het volstrekt normaal dat je ten alle tijden met elkaar kunt communiceren. Dat gebeurt hier niet, hier vindt de verbreking plaats. En dat heeft ten spijt van alle mensen die denken dat dat gewoon een afspraak is en dat het allemaal goed is, het is niet zo. Binnen alle grote confederaties van de interdimensionale groeperingen is dit een heel grote zorg. Omdat het ons heel veel extra verdriet en pijn geeft bij het verlies van iemand. Dat je alleen achterblijft en dan kun je nog een foto neerzetten en een kaarsje en je kunt je verbinden. En dat is er allemaal wel, want dat is gewoon ook onze kracht. Hè? Dat is onze kracht, maar het is niet bevorderlijk voor ons geestelijk welzijn. Het gaat lijnrecht in tegen de basis vibratie van openheid. Niemand hier op deze wereld zal kiezen uit zichzelf, dat is de vrije geestenkrachten. Er is niemand in deze wereld die uit zichzelf zal kiezen voor het feit dat, lieve schat, ik ga jou missen. Dag mam, dag lieverd, dag lieve partner.
Er is niemand die zal zeggen, dan ga jij weg. En dan kies ik ervoor dat ik daarna de rest van mijn leven jou niet meer kan zien, jou niet meer kan voelen, je niet meer kan aanraken, je niet meer kan ruiken, niet met je kan communiceren, maar alleen nog maar een herinnering heb of pijn in me draag. En dat ik daar met mijn eigen kracht wel doorheen kom. Er is niemand die er uit vrije kracht, je moet de kosmische logica erbij pakken. Er is niemand die daarvoor kiest. Dit is voor ons gekozen. En daar moet ook een einde aan komen. Daar zijn we ook heel hard mee bezig. Ik kom uit de wereld van Antara. Wij werken aan het beëindigen van dat tragische programma. Daar ben ik mijn hele leven al mee bezig. Daar ligt ook mijn grote hart. Dat overlijden. En jij hebt toen ook eens een keertje in Kerkenveld. Hè? Jij zei net in Kerkenveld verteld waar jouw passie of je gevoel ook ligt. Nou, daar ligt het voor mij ook. Dat is een extreem belangrijk iets. Omdat we er een compleet andere beschaving door worden. Als dit open gaat. En dit moet open gaan. Want het heeft ook te maken met onze eigen verdichting. Dus daarom is deze informatie, wat natuurlijk puur trilling is, is heel erg belangrijk om het gewoon te benoemen. Ja, en alles wat ik zeg heeft allemaal weer zijn kanttekeningen, zijn keerzijden. Het zijn ook mensen geweest waarvan hun kinderen uit het leven waren gestapt. En die hadden juist op die manier de kracht om door te gaan. En kwamen ze bij me, nou gefeliciteerd, je hebt allemaal stoelpoten weggezaagd. Ja, dus dat is heel diep en het is wel wat, hè. En daar ben ik me bewust van. Dus ik voel het ook echt in mijn borstkas, hè, de job, om daarover te praten. Maar zoveel pijn geeft. Wie ben ik om pijn te veroorzaken? Wie ben ik om een ander, als ik weet hoe het zit? Wie ben ik om daar niet over te spreken? Nou, ik ben ik. En ik spreek daarover omdat die val en die opstaan van het bewustzijn heeft alles te maken met de ontstaande zogenaamde dood. En de leugen die eromheen gesponnen is. En op een gegeven moment moet je daar gewoon over gaan spreken. En als je het gaat zien, en je gaat het voelen, en je gaat die grotere werkelijkheid erachter voelen, dan is het zelfs, zoals ik het zelf ervaar, is het zelfs een gift om te weten dat er niet teruggecommuniceerd wordt door overleden personen, omdat dat iets anders is, maar dat er een oneindig geduld en weten in mezelf is, van er komt een moment en dan zie ik je weer. En ik kan aan je denken, want mijn aandacht die ik aan jou geef, die komt wel kwantum bij jou terecht. Dus ik kan op mijn manier wel communiceren. Ik doe het wel vanuit mezelf. En die lijn, die voelt heel schoon. En die mensen, ik heb met meerdere mensen dit soort processen mogen doorlopen. En daar voel ik me ook heel verantwoordelijk voor. Ik ben het niet, maar ik voel me verantwoordelijk omdat ik degene ben die de zaag pakt en die stoelpoten onderweg zaagt. Maar ik heb met meerdere mensen dat mogen doorlopen. En die mensen hebben allemaal gezegd, na verloop van tijd, ik moest gewoon nog veel dieper uithuilen. En toen ik helemaal uitgehuild was op de bodem, toen kon ik de rust voelen. En toen voelde ik ook van, ja, ze zijn er gewoon. En daar heb ik ook gewoon weten in. En het moment, dat is er gewoon, dat bestaat, zij zijn ergens. En ik hoef ze niet in een soort gehechtheid en pijn met een soort claim van het eigen levensgeluk, hoef ik ze niet constant in mijn leven terug te halen. Want daar ben ik mijn hele leven nu mee bezig geweest. 10 jaar lang ben ik bezig geweest om die mensen in mijn leven terug te halen. En nu voel ik eindelijk vrijheid. En dat is dus die grote schilder omheen waar ik het over heb. Er zijn andere dingen aan de hand. En wij moeten daar naar durven kijken. We doen het voor onszelf. Maar we doen het ook voor de wereld. Quantum, bewustzijn bevrijdt als wij onszelf deblokkeren. Ja. Jij hebt de microfoon nog? Oh, kijk. Mooi. Ja. Hoi. Ik ben Thomas en ik heb even een vraag aan jou. Ja. Wat mij opgevallen is in mijn eigen leven, dat binnen, en misschien dat meer mensen dit hebben, ondanks de hoeveelheid pijn, lijd, tegenslag, dat je toch altijd iets in je hebt gevoeld waar je mee door kan. Ondanks dat de hele wereld om jou heen wegtrekt, je vrienden, je familie of wat dan ook. Er is altijd een strijd geweest tegen een stuk eenzaamheid. En ik merk dat als ik hier ben, met mensen hier om me heen, dat ik een stuk verbinding voel, die ik eigenlijk niet op andere plekken nog heb kunnen voelen. En kan ik zelf deze verbinding met mensen die al dan niet in deze ruimte zou zijn, kan ik die daar ook mee aanleggen? Kan ik daar ook mijzelf zichtbaar mee maken? Kan ik mezelf? Ik heb dan een drang om mezelf te laten zien, maar ik durf niet. Ja. Ja. Is dat ook een script bewijzen van dat mij zou moeten onderdrukken? Dat ik weet het niet. In feite is eigenlijk alles programma. Als je het heel zwart-wit ziet. Ja. Maar dat kan ook zorgen dat we dus delen van onszelf wat programma is, wat heel bruikbaar kan zijn, dat we dus die bruikbare delen van die programma's uitzetten. Dus we moeten ook nog voorzichtig mee zijn hoe je daarmee omgaat.
He, want er kunnen ook wel getalenteerde deeltjes programma's hier zelf zitten. Maar op je vraag kan ik natuurlijk op zich geen antwoord geven, omdat jij degene bent die daarover gaat. Maar ik weet dat het antwoord ja is. Het is alleen, hoe pak je het aan? Hoe ga je het doen? Hoe ga je dat grotere pad op van jezelf? Als wij niet opletten, kan het zijn dat we, juist om die verbinding ook met andere mensen te leggen, dat we de deksel dikwijls op ons neus krijgen. Omdat we een weg kiezen waarbij we de versnelling van onszelf uit beeld laten zijn. Waardoor we de snelheid waarin een ander evolueert of open gaat, dat we die als het ware overslaan. Dus ja, dat kun je aan de binnenkant doen. Oké, okay. Ja. Dus pijn is onderdeel van het proces, bij wijze van. Het is een emotiekracht, ja. En dat kan je dan verder brengen en dan ook binnenin. Zeg maar, ik zie dan pijn als een transitie of een progressie naar iets toe. Ja. Wat ik dan ervaar op een energetisch of een resonantie, wat dan ook. Ja. Okay. Ja. Voordat deze parasitaire gedragingen van binnenin ons bewustzijn zich begonnen te bewegen, waren onze emotiekrachten iets totaal anders dan wat wij nu als emoties ervaren. Onze emotie was eigenlijk ons denkvermogen. En dat is een heel helder, oneindig, ongekaderde kracht van innerlijke intelligentie. Dus voelende intelligentie. Vanuit die voelens denk je ook echt. Wat er gebeurd is dat deze argontische besmettingen, een hyperintelligentie die zich beweegt door de frequentievelden van de schepping heen, en dus deze wereld ook heeft geïnfiltreerd. Wat ze doen is zitting nemen. Ze analyseren je netwerk, je denk, je bewustzijnsvermogen. En wat ze doen, ze dringen binnen en gaan zitten op de plekken, wat wij dus emoties noemen, wat cruciale kruispunten zijn van emoties, de kruispunten zijn de andere denkvelden. Dus ze gaan op een bepaalde, ze nemen een frequentieveld, nemen ze in beslag. En dat draaien ze om. Ze gaan erop zitten. Ze gaan op die frequentie zitten. En ze schrijven, dat zijn scenario's, ze schrijven scenario's, zodat jij negatieve ervaringen krijgt. En die negatieve ervaringen die jij dan ervaart, die wordt door je mind gekoppeld aan die emotie die scheppend is. Waardoor jouw scheppende emotiekracht gelinkt wordt aan een negatieve ervaring. En je je eigen emotie ook als zodanig zal ervaren als negatief. Waardoor je zal zeggen, dit gevoel wil ik nooit meer in mijn leven ervaren. Ik moet het allemaal voorkomen dat dit ooit nog eens gebeurt. Dat ik dit voel. En dan hebben ze je. Dat je je eigen oordeel trekt op een observatie die je dan voelt en ervaart. Terwijl dat dan in zekere zin, zij daar een link hebben neergelegd van, joh, ga deze kant op. Precies. Precies. Kijk, als ik nou bijvoorbeeld naar mijn eigen pad kijk, hè, wat ik doe. Ik sta eigenlijk helemaal geen leuke dingen te vertellen voor de dimensie waarin, hè, dus het passieve en het spirituele en het paranormale en het buitenaardse. Hè. In UFO-groep ook word ik gewoon eigenlijk gewoon de deur gewezen. Of als ik daar binnenkom, dan zit iedereen me zo aan te kijken, wat moet die snuiter hier? Terwijl ik gewoon bij mijn familie kom. Dat ik het ook fijn vind om daar ook even te mogen luisteren naar mensen. Maar wat ik doe die kruispunten die in de mensen, negatieve kruispunten, dus de emoties, de scheppende emoties van mensen, die, waar mensen van zichzelf over denken, in zichzelf van, oeh, dat is negatief, daar wil ik niks mee te maken hebben, die raak ik nou juist bewust aan. En dat doe ik niet van, ik ga een ander eventjes aanraken, maar wat ik doe, is dat er een soort shock ontstaat. Dus mensen raken gechoqueerd door bijvoorbeeld wat ik vertel. Daardoor gaan hun allerdiepste angsten in beweging komen. En daardoor worden ze onzeker, ze raken verward. Nou, dat ken je misschien zelf ook in dit proces. Je raakt verward, er komen vragen, dat alles wordt op losse schroeven gesteld. Maar wat gebeurt er als we verward raken en gechoqueerd? Ons kompas wordt weer op nul gezet. En dan moet je weer zelf richting zoeken. En als je dan inmiddels op de hoogte bent dat je niet meer de richting moet zoeken van een ander, maar dat je de richting moet zoeken van echt van jezelf, als je daar echt op de hoogte bent, dan weet je, hey, het is heel goed dat ik al die onzekerheden heb gevoeld. Maar we moeten goed opletten dat negatieve angsten, of angsten, negatieve emoties, die zijn alleen die energieën van die emoties, dat zijn scheppende informatievelden. Dus je kunt met negatieve gedachten kun je scheppen, als je ze maar loskopt van de negatieve handeling.
Je kunt dus met een woedende escalatie in jezelf, als je die niet projecteert als wapen op een ander, kun je scheppen als de beste. En kijk goed naar deze wereld. Hè? Wij zijn feitelijk zijn we een op trauma gebaseerde beschaving. Want we moeten constant overleven. En als je goed kijkt naar jezelf, ben je voortdurend dingen aan het doen om jezelf maar overeind te houden. En ben je constant dingen aan het doen die je eigenlijk niet echt zelf zou willen als je het nu voor het zeggen zou hebben. Als je het nu voor het zeggen zou hebben hoe de aankomende 10.000 jaar eruit komt te zien, dan ga je waarschijnlijk 99% van je hele bestaan ontkoppelen en vaarwel zeggen. Ja, dus dat zijn gewoon de feiten. Daar moet je naar durven kijken. En ik denk dat het heel belangrijk is dat wij beseffen dat negatieve emoties negatief gemaakt zijn, omdat ze dermate krachtig zijn, dat als we die onder het hart kunnen krijgen, dat we daar enorm mee kunnen creëren. Dus je kunt het zien als een soort grote taart, die puur frequentie is. En die is gewoon allemaal stukjes gemaakt, allemaal stukjes. Er zijn nog 2 stukjes overgebleven van die taart. En dat zijn de positieve gevoelens, en vaak zijn ze nog aangeleerd ook. En de rest is allemaal angst. Vaak daarvan is 90% in het onderbewustzijn. Zijn we ons helemaal niet eens bewust van onze angsten. Maar als je die ook nog zichtbaar zou maken, zie je dat de hele taart, zo'n 95% van de taart, zijn eigenlijk allemaal negatieve emoties. En die willen we niet voelen. Dus we zijn bang om hardop te spreken. We zijn bang om te zeggen waar het op staat. Dus er zit overal onderdrukking, demping, et cetera op. En in feite is het zo dat als je andere mensen kunt shockeren, en daar moet je geen sport van maken natuurlijk, maar als je andere mensen shockeert door jezelf te zijn, dat is wat ik je eigenlijk hoor zeggen op een bepaalde manier, door gewoon jezelf te zijn, dat andere mensen daardoor geschockeerd raken, verricht je mega groot werk. Dus als jouw ouders staan te tollen van waar ben je mee bezig, die man of vrouw is helemaal gestoord geworden. En dan kun je zien van, jee, die mensen krijgen eigenlijk een soort shock. Doordat hun eigen angsten worden aangeraakt omdat ik laat zien wie ik ben. En daardoor, en dat hebben zij niet in de gaten, maar doordat in dit voorbeeld je ouders door die diepe shockering heen gaan, komen er bij hen ook emoties los en kunnen ze voor een deel van hun eigen onderdrukte gevoelens, wat ze niet mochten voelen, niet konden voelen of niet wilden voelen, die komen los door die shock en in een bepaald moment zullen ze dat op een manier gaan toepassen in hun leven waarvan ze zich niet eens bewust zijn. En dan kom jij op een dag voorbij en dan zie je ze en dan zeg je tegen jezelf, ja, daar heeft het mee te maken. En dan poets je jezelf helemaal niet een extra kleur op of zo, maar dan voel je gewoon, dit is het werk wat we doen. Vrijheid. Ja. Dankjewel. Ja. Ik heb misschien wel een vraag. Op dit moment in het leven hoor ik heel veel mensen om me heen die of ziek worden of daarmee te maken krijgen. Ja. En dan hoor ik ook hun verhaal en eigenlijk daarachter hoor ik een diepere emotie. Hè? Een diepere geraaktheid die niet van, dus die iets losmaakt. En voor mezelf ben ik dan vaak zoekende van, goh, hier wil ik bij aanwezig zijn, mezelf laten zien en horen. Maar ik zie ondertussen ook hoe mensen vastzitten daarin. Hè, van ik hoor, ik heb nog zo lang te leven of ik ben ongeneeslijk ziek. Of, dus mijn vraag is, ja, ik ben benieuwd hoe anderen dat zien of ermee omgaan. En voor mezelf, ja, is dat zoekende. Wat is er zoekende in je? Wat geef je aan? Ja, hoe ik het beste kan blijven staan in aanwezigheid, in verbinding met mezelf. Met als de ander ziek is of een verstoring heeft waarover iets gezegd wordt door die persoon, wat het is, waar ze in geloven. Precies. Ja. Dus ik zie dat geloofssysteem, dat gaat aan. Ik voel, daar wil ik niet op aanhaken. Maar ik zie je wel. Mm-hmm. En dan vervolgens, hoe kun je dan een veld scheppen die iets anders creëert? Ja. En ik weet niet of ik zoekende ben. Ik ben daar wel in al een soort van staande bezig. Maar die vind ik nog wel, dat uitdagend. Ja. Ja, dat is het ook. Want het is zo'n traject van bijvoorbeeld dat iemand een verstoring heeft of ziek is. En die persoon die gelooft daarin en omdat het ook zo is, omdat het wordt aangetoond. En dan is dat medisch wetenschappelijk, is dat dan ook echt zo.
dan is zelfs de vraag van, ga je daarmee om? Hoe ga je daar inderdaad mee om? Hoe ga je daarop reageren? Hoe interacteer je met je bewustzijn daarop? Moet je überhaupt reageren op die persoon? Ja. Nou ja, ja. Die voel ik wel, maar dat... Ja. Ik voel hem wel. Ja. Mijn moeder brak een jaar geleden haar heup bij een val van de trap van boven naar beneden. Dubbele heupbreuk en de bovenarm dubbel gebroken. Maar de ambulance het ziekenhuis in. Nou, en toen, ja, 70% van de mensen overlijdt binnen 3 maanden. Dat is wat ze te horen kregen. Dat toen zei ze van, nou, ik hoor niet bij die hier 70%. Helemaal verkrummeld op in het bed. Hè? En toen begon dus ook delen van de familie. Van, ja, nou, mama die is hier wel een jaar zoet mee. Ja. Nou, zei mijn moeder, over een half jaar loop ik weer. Ik zeg, een half jaar? Ach, ik bedoel natuurlijk een maand. Waar haal je het vandaan? Hè? Is het een reactie op de situatie, omdat je dat graag wil? Want we hebben het nu over kwantumfysica en het herscheppen van informatievelden. Hè? Ben je nu gewoon aan het reageren uit rebelsheid of uit bijvoorbeeld angst op zoiets, omdat je weet dat het ook anders kan? Of positioneer je ook echt daar... Dat je, en dan is het wel mooi, hè, van wat is dan eigenlijk bij jezelf komen? Want ik kan daar niet goede antwoorden op geven, maar ik kan alleen zeggen, je hebt het vertrekpunt nodig, de reactie die vanuit jezelf voortkomt, die moet uit het vertrekpunt komen van jezelf. Dus je moet je heel erg bewust zijn, op je eigen manier, dat jij bestaat. Je moet je eigen bestaan kunnen ervaren. Dus je moet je bewust zijn, weten, ik besta. En vanuit die plek ga je zelf gedachten opbouwen. Daar gaat hij. Dus vanuit die plek ga je ook, je hebt een eigen gevoel over die persoon of een situatie. En vanuit dat ga je dus denken. Ik zie overigens geen verschil tussen dit soort dingen en bijvoorbeeld wereldvrede. Of een crash in bijvoorbeeld Oekraïne en de rest van de wereld. Het Westen, wat ze dan noemen, en Rusland. Want dat is eigenlijk ook een verstoring. Dus ook, wordt ook gezien als een ziekte in het veld. Ook daaraan kunnen wij met elkaar wij kunnen werken. Dat vind ik ook heel mooi om binnenkort met elkaar stevig te gaan aanpakken. Ja. We gaan het ook doen via het internet. Ik heb met Arjan samen al heel wat proefjes gedraaid. En we hebben al flinke wat bijna tranen weer van onze wangen afgeveegd. Alle tegenwerkingen die er zijn om die studio goed te laten draaien. Miraculeuze wijze dat het altijd net iets anders gaat dan dat we willen. Maar ook dat zijn we mee bezig. En dan gaan we dit soort onderwerpen gewoon ook bespreekbaar maken met elkaar. Niet een uitzendingen maken van zo zit het. Maar gewoon met elkaar in gesprek. Dat mensen dat jullie ook gewoon in kunnen brengen. En dus gaan we gewoon mooie nieuwe crowdpower uitzendingen maken. Die over dit soort essentiële onderwerpen gaan. Verdiepingen. Dat is eigenlijk het enige wat ik nu kan reageren. En ik denk nog niet dat meer nodig is. Want je weet zelf heel goed hoe het zit, hè. Mm-hmm. Ja. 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 Is er hier nog iemand die de microfoon wil? Ja. Nou, misschien kan het ook zonder microfoon. Even kijken. Die laatste triggerde mij simpelweg door er te zijn. Is de grootste bijdrage in plaats van niet. Oh ja, oké. Okay. Nou, daar gaan we. Voilà. Even kijken. Ik had een ticket geboekt naar Canada. Eind februari. En ik zou naar mijn zus. En nou, heel blij natuurlijk. Koffer gepakt. 'S morgens naar Schiphol. Ik kwam op Schiphol. En dus ik was blij. En ik overhandig mijn paspoort en mijn visa. En het duurde even. En ik was eerst nog even blij. En daarna werd ik minder blij. Want het duurde maar. En collega's kwamen erbij, er moest gebeld worden. En dus mijn blijdschap veranderde behoorlijk. En in één keer, nou ja, ik vroeg, is er iets aan de hand? Wat is hier gaande? En nou, hij zei, de visa klopt niet met het paspoort. Het nummer, was een nummer verkeerd. En ik ging helemaal aan. Ik voelde mijn zenuwstelsel, ik voelde mijn oogleed, mijn ogen werden groot, ik voelde mijn adrenaline. Ik ging compleet aanstaan. Van, ik denk, het is toch niet waar? Ik ga toch wel heen? Ik ga toch wel naar mijn zus?
Nou, dan komt een heel scenario wat er dan gebeurt. Ik stond helemaal aan. Ik was helemaal hyper. Ik denk, ik moet erheen. Ik moet naar de visa in deze 3 uur nog verzorgen. Bla, bla, bla. En op een gegeven moment, in 1 keer, er kwam een deken over me heen. Ik denk, het is afgelopen. Ik denk, ik word helemaal overgenomen. Hier heb ik geen zin meer in. Ik heb mijn koffer gepakt. Ik denk, ga naar huis. Ik heb een leuk huis. Canada is niet heilig. Mijn zus ligt niet op sterven. Ik denk, ga naar huis. En ik voelde me zo koninklijk toen ik die trap afging, dat ik het eigen initiatief in handen had genomen. Dat ik me niet langer liet overnemen om toch nog technologisch alles in orde te maken, om er toch te komen. Ja. En ik weet nog dat ik ging met de roltrap naar beneden. Ik stond op station. Ik was compleet, of treinstation. Ik was compleet rustig. Ik was compleet bij mezelf. Het was helemaal goed. Mijn zus gebeld dat ik niet zou komen. Ik ben in de trein gaan zitten. Ik heb drop opgegeten wat ik haar zou geven. En ik belde mijn dochter. Ik zei van, ik ben ergens geweest waar ik niet geweest ben. Het is wat moeilijk uit te leggen, maar ik ben wel ergens geweest. En of mijn ziel is ergens geweest of wat dan ook. Maar in ieder geval, ik kwam thuis, taxi gepakt in Groningen, ik kwam thuis. En koffie gezet, koffer uitgepakt, heerlijk geslapen. Mijn vrienden, familie, compleet overstuur. Ja. Compleet van, dit is niet de best. Het ging allemaal over hunzelf in plaats van over mij eigenlijk. Dat merkte ik wel. Want ik vond het helemaal niet erg. Iedereen weer dacht dat ik weg was. En ik had vakantie. Ik had echt vakantie. Ik had 2 weken rust. En sommigen heb ik ingelicht omdat ze me anders zouden zien fietsen of wat dan ook. Maar het gaat erom dat ik het heft in eigen hand nam. En ik denk, hoe doe je dat nou precies? Hè? Wanneer doe je dat ook? Op hetzelfde moment? Of laat je het nog wachten? Ga je nog dingen proberen om toch? En ik weet ook, als iets niet doorgaat, dan heeft dat een reden. En ik begrijp helemaal waarom het niet door is gegaan. Nou, en als je dat onderzoekt en ook mee kunt geven aan anderen, hè, waarom iets niet door is gegaan, dan dat is echt een geschenk. Ja, om daarna te kijken, dat je het zo ook kunt ervaren. Dat het niet mis is gegaan of dat het niet fout is gegaan, maar dat het zijn redenen heeft gehad. En dan kom je op iets anders uit. Eigenlijk ben je helemaal uitgevouwen geraakt door je eigen beslissing, hè? Gewoon helemaal weer, helemaal heel. Ja, echt fantastisch. En dus nu ben ik heel blij dat ik niet geweest ben. Ja. Grote ervaring, mooie ervaring, cadeau. Ja. Super. Ja, heel goed. Ja. Nou, dat wou ik wel even delen. Ja, omdat, heel fijn. Hoe doe je het, hè? Ja. Hoe doe je het? Waar ik hier ook allemaal zo hoor. Zeker, heel waardevol. Jij vertelt dat het jouw beslissing is gekomen eigenlijk doordat er dingen gebeuren die helemaal niet fijn waren. Hè? Dus dat, en het circuit waar je dan in moet duiken, hè? Daar herkennen we het ook door. Maar dan kom ik er nog even weer met zo'n narige dingetjes eroverheen. Heel veel dingen herkennen wij dus niet. Omdat deze wereld doorspekt is en doordrenkt is met in dit geval aanlokkelijke en juist mooie dingen, waardoor we zelfs dan ook vergeten dat dat onze keus niet is. En daar speelt hij ook. En dat is heel leuk, want jij vertelt eigenlijk dat je iets waar je ontzettend graag naar uitkeek, wat je graag wilde doen, het tegenovergestelde, je bent niet gegaan, je hebt die enorme gevoelens van jezelf kunnen ervaren, vanuit jezelf. En dat zijn dus de dingen die we ook doorgaans de hele dag kunnen ervaren, als wij de dag ook echt in het licht brengen van wat wij zelf voelen. Daar kies je voor dat je nee zegt tegen mooie dingen die andere mensen je aanbieden. En dat je voelt, hey, door nee te zeggen tegen mooie dingen van andere mensen, maar juist te kiezen voor wat ik zelf voel, voel ik dat wat die mensen mij wilden aanbieden in die vorm, voel ik nu maximaal in mijn eigen systeem tot leven komen. Via mezelf, via mijn eigen keus. En dat is de voltooiing eigenlijk van, dat is de bloem van ons bewustzijn, waardoor je jezelf kunt ervaren. En wat een geluk is dat. Wat een echtheid is dat. En zo moeten we dus met kleine, moeilijke, makkelijke dingen kijken, maar ook naar grote, makkelijke en moeilijke dingen. We moeten ons gewoon soms echt gewoon helemaal inzien eruit. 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 Helemaal eruit. Wauw. Wat een geschenk dat je dit vertelt.
Ja. Heb je nog drop over eigenlijk? Ja. Ja, ook dat. Oké. Okay. Ja, ja. En via welke luchthaven ga je dan? Nog iemand anders? Ja, geef het nog even. Ja, hij is die kant al op. Hartstikke goed. Ja, komt weer terug zo. Ja. Hij komt zo terug, denk ik. Nou, allereerst vind ik het heel fijn dat ik hier ben. Dat ik realiseer dat eigenlijk de belangrijkste les voor mij van deze hele lezingenserie. Het ongekaderd bewustzijn, dat heb jij een keer gezegd in een van de lezingen. En dat heeft mij zo aan het werk gezet om alles elke keer weer opnieuw te onderzoeken. En hier vroeg ik de microfoon niet voor, maar ik net die meneer daarachter die opmerking. Toen zeg jij van ja, je moet mensen shockeren zodat ze in de war raken. En dus eigenlijk opnieuw kunnen en alles weer gaan onderzoeken. Maar voor mij is humor daarin ook een hele belangrijke, misschien nog wel belangrijker als mensen shockeren. Ja. Dat ik gewoon mensen, ik noem dat dan mensen op een goede verkeerde been zetten. Ja. Dus dat wilde ik daar eigenlijk aan toevoegen. Ja, iedereen heeft zijn eigen unieke manier om het te doen. Ja, voordat ik het ga vastleggen dat ik mensen moet gaan shockeren. Ja. Weet je, en dat wil ik niet. Dat is niet daar wat raak ik je gechoqueerd van. Nou ja. Ja, bijna wel. Ja, ja. Hoe doe ik dat dan, mensen shockeren? Ja, ik kan het wel bedenken, maar het is van heel fijn om mijn eigen manier te hebben ontdekt. Exact. Inderdaad. Exact. Dat vind ik gewoon heel mooi. En dat het gewoon elke keer ook weer mijn eigen manier, het ontdekkingstocht van, oh ja, maar daar zit weer iets bij van buitenaf. En dat het steeds meer komt van, dat steeds meer fine-tunen van, dit is mijn manier. Ja. Ja. Het is eigenlijk gewoon al voor deze wereld al chockerend als je je eigen manier hebt. Ja, dat klopt. Ja, dat weet ik. Dat is al een grote shock. Ja. De uniekheid van iemand, hoe iemand is en doet. Dat is al heel chockerend. Dat is heel herkenbaar, omdat mensen voor mij eigenlijk, de manier waarop ik leef, dat gewoon voor mensen echt zo, hoe doe jij dat dan? Ja. Hoe doe jij dat dan? Ja, ja gewoon, nou ja, het zijn, dat is alles. Ja. Ja. Zijn, op zijn Noord-Holland. Is het in dit, ja mag ik zeggen, ja. Ja, ik heb ook met heel veel plezier deze lezingenserie gehad. Het resoneert aan alle kanten heel erg. Ik wil ook echt graag hiermee door. En wat Anneke hiervoor zei, van mensen zeggen je moet naar binnen. En hoe werkt dat dan? Ja. Daar heb ik heel erg bij stilgestaan. Daar heb ik ook een manier voor gevonden. Ik geef daar ook les in. En ik heb mogen zien en ervaren dat het dus alles maar fysieke sensaties zijn. Je gaat gewoon naar binnen en je voelt fysiek een band om je keel of een steen op je maag. Of je hart krimpt in elkaar of je springt juist op. Of je staat helemaal te stuiteren of weet ik veel. Het zijn echt fysieke sensaties. En daar kun je eigenlijk niet naar kijken, die kun je alleen maar voelen. Dus het woord kijken gaat naar je hoofd en dat voel je niet. En wat ik ook heb ervaren, en dat zij had ook daarachter gezien, die negatieve emoties zijn dus programma's. Maar als je die in je lijf kunt voelen en je gaat echt er helemaal in zitten, je wordt ze, dan zijn ze weg. Mm-hmm. En dat is bizar om te voelen. De meest heftige dingen die dan blijkbaar ook bij het scenario en bij de programmering horen, als je die durft te doorvoelen en niet naar kijken of zo, echt doorvoelen, ze worden, dan in een paar minuten ben je er doorheen. En of dat nou een verhanging is, wat we een paar keer geleden hebben gezien, een paar dagen geleden, of iemand die had problemen met de Belastingdienst en voelde zijn angsten helemaal, ging helemaal inzitten, ging huilen en het werd duidelijk wat hij ging doen. Dat is echt, ik vind het fantastisch, ik wil er nog veel meer van weten. Ja. Ja. Het is echt de doorgang terug. Ja. Want als we het zo benoemen, hè, dan
lijkt het wel net alsof er geen ruimte meer is om vreugde te kunnen ervaren. Dat is natuurlijk helemaal niet waar, want het leven is vol vreugde en levensenergie. De kracht van het leven is constant aanwezig. Maar we worden ons er wel heel bewust van wat van die kruispunten van angst. En ja, inderdaad, als we die angstpunten kunnen zien, en we kunnen daar ook echt niet met een methode van een ander, maar inderdaad op je manier, zoals jij het zegt, dat je daar vanuit jezelf mee werkt, dan wordt dat opgeruimd. En dan wordt het hele onderwerp, in dit geval voorbeeld Belastingdienst bijvoorbeeld, de hele gedachteconstructie die daarover is, wordt opgelost. Die gaat weg, omdat die verbonden is met die angst. En, ik heb het zelf met de inspectie. Ik heb de inspectie om het dak gehad. Ja. En ik heb dus doorvoeld wat die inspectie met mij deed. Wat voor angst die opriep. Ja. En op een gegeven moment was het neutraal en ik hoorde niks meer. Mm-hmm. Tot maanden later en toen voelde ik, ze wil het afsluiten. Inderdaad. Ze sloot het af. Ja. Echt, toen dacht ik ook van, wauw, als dit werkt, dan kunnen we met z'n allen, pats, alles omdraaien. Maar dat is het ook. Deze werkelijkheid is een op bewustzijn en informatie gebaseerde werkelijkheid. Ja. En wij zijn de schakelaar die daarin in interacteren. Maar dan moeten we schakelen, maar we moeten wel ons bewust zijn daarvan. En je kunt niet iets veranderen als je niet bewust wilt zijn dat er iets is met je. Wat niet nodig is. Wij creëren het in feite allemaal zelf. Nou ja, dus dat was de eerste vraag die je kreeg ook. Van hoe heb jij dat naar je toe getrokken? Toen zei ik, heb het altijd verwacht. Oké, dat is niet zo handig. Nou ja, dan moet je dat om gaan draaien. Mm-hmm. Ja. Nou, ik ben zeer geïnteresseerd in je nieuwe verwachtingen. Nou ja, ik ben gewoon. En als er iets op mijn pad komt, dan weet ik dat ik dat doorvoel. Moet ik mijn angst ervoor doorvoelen. Ja, ja. Dat is het enige. Ja. En dan discreëer ik in feite mijn eigen aandeel eraan. Ja. Dus we praten dus over van de rails af van de automatische programma's. Dan komen we erachter dat er veel dingen worden gedacht of worden voorkomen vanwege angst, vanuit angst. Ja. We komen erachter dat we angst kunnen opruimen. Omdat het een op frequentie gebaseerde energie is, die ons stuurt waar gedachten bij gekoppeld zitten. Als we uit de angst zijn, komen we erachter dat de gedachten die eraan vastzitten ook weg zijn. En dan komen we vervolgens, hierna komen we erachter dat we niet alleen maar angst hoeven te ontkoppelen, maar dat we zelfs ook, als we die angst kunnen doorvoelen, dat we iets zelf kunnen scheppen. Ja. Dus dat we niet eens hoeven wachten dat iets naar de aarde of op de aarde gebeurt, maar dat we in een kwantumrealiteit leven, waar zaken zich direct gaan tonen. Ik ga niet zeggen over 10 jaar, want ik moet nu even heel zwart-wit. We worden ons bewust dat wij in dit kwantumveld instant kunnen scheppen. Ja. In de fysieke materie die voortkomt uit energie. En dat betekent dat we dan komen we ook op de plek aan dat we niet alleen dingen herkennen, eruit stappen en voor het goede kiezen, maar dat we ook aan het werk gaan. Dat we ook echt creëren en scheppen. En dan hebben we de orde van ons diepste zijn te pakken. En dan praten we de taal van alle andere multidimensionale allianties, beschavingen die dat ook thuis doen. Die hun werelden onderhouden door middel van schepping. Het is een continuïteit. Scheppen is oneindigheid. Ja, ik heb ook ervaren dat als men... Ja, komt die zakjes naar jou. Ja. Hallo, ik ga er even bij staan. Ja. Er is die vraag van bij jezelf zijn. Wat is dat, bij jezelf zijn? Mm-hmm. En misschien zijn er allerlei ingrediënten in. Er zal heel veel over te vertellen zijn. Misschien is één aspect ervan dat je naar jezelf kan kijken. En bijvoorbeeld verbaasd ben dat je spreekt. Verbaasd bent dat je beweegt. En verbaasd bent dat je er bent. Ja, verwondering. Verwondering van het zijn, maar ook verwondering dat er iets is. Er zou zomaar ook helemaal niets kunnen zijn. Mm-hmm. Ja. Misschien een hulpje of een iets. Ja. In mijn zoektocht. Ja.
om dichter bij mezelf te zijn. Maar als je in deze frequentie van jezelf komt, hè, dan is het ook een verwondering en wonderlijk. En ook zo gewoon om te beseffen dat dat dus gevoeld kan worden. Ja. Wat je dus inderdaad met woorden niet kunt exact kunt beschrijven. Maar het is er altijd wel geweest, hè? Nee. Ja. Dank je. Ja. Ja, naar jou. Ah, een heel simpel voorbeeldje. Ik was 2 weken terug voor een theater nu, naar Nijmegen gereden. 2 uur rijden om familie te zien. En ik kwam er al heel snel achter dat ik mijn portemonnee thuis had laten liggen. Geen identiteitskaart bij me had, geen geld bij me had. En al die andere papieren die dan misschien nodig zijn als je een ongeluk krijgt, niks. Ook niet om te identificeren. Hè? En toen dacht ik, hey, wacht eens even. Martijn. Dus ik ben al rijdende. Ik ben op me heel diep in gaan ademen. En uitademen. Heel diep. Zodat ik me groter voelde worden. Mm-hmm. En toen werd ik heel rustig. Ik denk, jongens, jullie kunnen me wat. Maar laat me niet bang maken. Het is helemaal goed gegaan. Ik had een fantastische dag. Ook terug. Ja. Heel simpel. Ja. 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 Ja, dat herken ik ook wel. Dat heb ik ook wel eens gehad. Dat ik dacht, gewoon vertrouwen en dan komt het eigenlijk allemaal wel goed. Dus, maar wat ik nog wou zeggen over jou, over die belastingdienst en zo. Daar hoorde ik een keer een verhaal van 2 vriendinnen. De een woont in Israël en de andere in Nederland. En die zei van, die uit Israël, die zei, ik heb eigenlijk een geheim. Heb ik je nog nooit verteld in die 22 jaar dat we al kennen? Oh, zegt ze, wat is dat dan? Nou, zei ze, ik maak eigenlijk nooit mijn brieven open. Ook mijn belastingformulieren ook niet. En er komt weer wat op terug, misschien, maar die maak ik ook niet open. Dus ik heb nog nooit wat betaald. Dus ik denk, dat is een andere energie. Hè? Ze krijgt niet de angst van die brieven. Ze is er niet mee bezig. Want ze weet niet wat, precies wat erin staat en al die dingen. Dus dat is ook een manier. Ja. Maar dat is heel vergaand. Hè? Mm-hmm. En buitengewoon noodzakelijk om te beseffen wat dat is. Want er wordt gewoon geen connectie gelegd tussen een bepaald informatieveld in jouw denkwereld. Je houdt jezelf overeind. Maar dat is iets anders dan dat je gewoon bewust je post niet leest. Dus ze heeft dat wel gedaan vanuit een bepaalde zelfbewustzijn, hoe ze zichzelf ervaart. Dus dat is heel interessant, want we praten eigenlijk over dat je hiermee een doorgang belet van scenario's. Dat is ook waarom ik bijna met niemand wil spreken. Serieus. Ik spreek eigenlijk bijna met niemand. Mensen willen allemaal graag met mij spreken, maar ik wil het niet. En niet omdat ik het niet wil, maar omdat ik weet, iedereen kan met zichzelf spreken, dat heb je mij niet benodigd. Maar 2 ook, als ik dat ga doen, als ik bijvoorbeeld jouw luisterend oor ga worden, gaat de hele machinerie gaan draaien om jou heen, wat een beweging is, dat gaat aansluiten op jouw gedachten naar mij toe. En dat is met die brief precies hetzelfde. Je moet weten hoe het werkt. Je moet snappen hoe de matrix werkt, en dan kun je ook voelen hoe de schepping eronder werkt. Dat is echt fantastisch. Een mooi voorbeeld. Een mooie situatie. Ja. En dat na 22 jaar. Dan ben je echte vriendinnen. En dan moet je na 22 jaar horen. Hè? Ja. Mooi. Dank je. Ja, ik wil hier heel graag op ingaan. Ik ben per 1 januari gestopt met mijn ziektekostenverzekering. Maar ik heb nu wel belastingpapieren liggen van... Ja, dat is dan als u niet betaalt, u moet binnen een half jaar, en dat is het eind deze maand voorbij, dan moet ik weer opnieuw instappen in de ziektekostenverzekering. Doe ik dat niet, dan krijg ik een bekeuring of een boete. En als ik dat dan nog niet doe, dan wordt mijn boete nog hoger. Hoe ga ik hiermee om dan? Dat is toch wel, ik had 4 vrienden die dit ook, gezamenlijk hebben we dit gedaan. Maar die andere 3 stappen terug. Die gaan zich allemaal opnieuw
in laten schrijven. Ik wilde het eigenlijk niet. Maar ik vind dat toch wel een heel... Je hebt de brief al opengemaakt. Ik heb de brief opengemaakt, klopt. Klopt. Dus ja, kijk, zijn er meer mensen waarom die... gaan mensen op, Mali, op het Mali-veld staan te demonstreren? Ja. We hebben het over ons bewustzijn, we uiten ons bewustzijn in gedrag. De vraag is, van zijn dingen nou echt van jezelf of doe je het meer uit test of uit rebellie? Is het een gedachte of komt het echt van binnenuit? Sta je in het Mali, op het Mali-veld te demonstreren zonder een demonstratie te voeren? Dat je daar heel standvastig en heel wijs aanwezig bent? Dat je een pilaar bent voor deze werkelijkheid? Dat je voelt, ik kom dat daar gewoon zijn? Of ga je daar echt op de barricade staan en ga je wachten tot het waterkanon je treft? Kijk, dat is natuurlijk ook de vraag van, waarom zou je dat niet betalen? Ik heb 20 jaar lang ook niet betaald, omdat ik het niet in het begin niet kon betalen door een faillissement. Dus ik kreeg allerlei toestanden over me heen en ik heb hen gewoon geïnformeerd, ik kan het niet betalen, want ik heb geen geld. Maar ik moest het wel betalen, ondanks dat je failliet was. Dus ik heb daar op mijn manier naar gekeken. Toen heb ik een brief gestuurd vanuit mijn gevoel ook. Ik hou op met communiceren met jullie, want zolang de situatie niet heel anders is als nu, weet ik precies hoe het voor mij voelt, waar ik voor sta, dat ik het kan, dat ik het ook wel wil, maar dat het gewoon niet gaat. En dat heeft 20 jaar zo geduurd, terwijl het al lang weer kon, maar ik kreeg geen brieven meer. Nee. En ik heb 5 jaar geleden een brief gekregen van de zorgverzekeraar dat ze 26.000 euro kwijtscholden van niet betaalde premies. Nou, en dat was een aardige brief. Nou, en die heb ik daarna weer weggegooid. Dat iemand anders tegen me zei, moet je die brief al weggooien? Die moet je bewaren als bewijs. Nee, maar dat past ook niet. Want het is een innerlijke afspraak die er loopt. Ja. Dus het gaat om rechtop. En niet omdat je iets niet wilt betalen, uit dwarsigheid om het systeem, maar dat het ontstaat vanuit je bewustzijn. En ik weet niet waar jij nu zit, maar ik denk dat je dat wel voor jezelf kunt achterhouden. Ja. Hè, want het kan zo zijn dat je op het andere plekje wordt neergezet. Spannend. En dan ineens gaat er iets anders draaien. En dan kom je in de rode zone, op allerlei gebieden, dan gaat de matrix, die gaat op jouw bewustzijn van je rebellie, en van je, ik wil het niet doen, dus dat informatieveld gaat draaien, en dan komen ze van alle hoeken. Boom, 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 boom. Ja? Dus wees je bewust van wat het vertrekpunt is. Dat is heel belangrijk. En dit is dus hoe het werkt. Wat er gebeurd is deze wereld is in een invasie terechtgekomen. En die invasie speelt zich constant door. We moeten steeds de middellijn van onszelf pakken. Constant weer, constant weer. Dan snappen we wat onze taak is, van daaruit. Maar want er zijn veel stromingen van bewustzijn. En mensen die zijn tegen de overheid, en tegen Sigrid Kaag, en tegen van iedereen nog wat. En tegen rekeningen betalen. En dat snap ik ook allemaal wel, want het is niet nodig om rekeningen te betalen. Alleen we moeten uit dat oude bewustzijn stappen. En kijken van hoe kan ik nu met een andere bril kijken naar mezelf, vanuit mezelf, dus bij mezelf komen. En vanuit dat stuk gaan kijken hoe ik deze situatie voel en hoe ik over deze situatie ga denken. En dat is scheppen. Dus je moet er eerst uit. En het kan zijn dat je er op een gegeven moment heel diep in terechtkomt en dan hebben ze je. En dan lijkt het maar zo'n klein dingetje, maar als je dan niet van dat spoor afgaat, dan ga je nog veel dieper in die situatie terechtkomen. En dan gaat het niet eens omdat die situatie geld hoeft te zijn, maar dan kan die frequentie van onrust kan zich op allerlei andere gebieden gaan tonen. Dus je buurman zijn huis kan in brand vliegen. Ik noem even een paar voorbeelden. Hè. Of iemand anders die zegt tegen jou van toedeloe, je bent mijn beste vriendin. Helemaal niet meer. Dus dan gebeuren al die dingen. Het is op frequentie gebaseerd. Ons bewustzijn moet stationair, rustig, solide en verantwoording nemend voor onszelf bewegen. Dat is echt zeer belangrijk. En anders kunnen we onze missie, die we als mens in ons dragen, en ook de grote verandering, de kentering waarin we zitten, dat deze wereld in contact terug gaat komen met andere beschavingen, die kunnen we niet begeleiden. En dan zit je eigenlijk op een zijspoor van de matrix. Sterker nog, dan kom je in een ander hologram terecht. En dat andere hologram gaat je de rest van je leven bezighouden. Leuker kan ik het niet maken. Maar het is wel wat er gebeurt. Het is wel wat er gebeurt. Als jij een cd'tje in je PlayStation doet, in je computerspelletje, ja, dan staan daar allemaal scripten op. En aan de hand van de keuzes die jij maakt, die niet gemaakt worden door jezelf, maar die worden gemaakt door de elementen in dat spel,
Ja, daar gaat het. Kom je op dat spoor terecht en dat spoor terecht en dat spoor terecht. Maar als je je eigen pad hebt geschreven in zo'n spel, dan gaan er nog meer elementen omheen die daar al op voorbereid zijn. Gaan proberen je naar dat spel uit het vrije veld te halen. En vervolgens word je dan in een soort andere disk geladen. En dan zit je daar gewoon weer 5 of 6 jaar in. En het is niet nodig, want het leven zit in ons. We kunnen lachend het leven door. En misschien is dit wel helemaal niet belangrijk of je wel of niet betaalt. Misschien is er iets heel anders wat belangrijk is. En is het gekaapt in die brief. Misschien gaat het wel om een andere vrijheid, een andere opstand in jezelf om je te laten zien en is het gehijacked via die brief. Dat is wat ze doen. Ze spelen in op onze menselijke dingen, zeg maar. En we moeten goed kijken, goed voelen, voel maar eens van wat zo'n situatie nou eigenlijk is. Van waaruit is dat nou ontstaan? Wat was de basis eronder? Ja. Ik wou het even over de nacht hebben. Ik heb 2 keer, het is al een tijd geleden hoor, een hele intense droom gehad met de ontmoeting met buitenaardsen. Eerste was een gecrashed vliegtuig of voertuig waar iemand uitkwam. En terwijl we naar elkaar toe liepen, werd hij van zwart helemaal licht. En die pakte mijn hand en die zei, we gaan naar huis. En ja, dat was fantastisch. En de tweede droom was nog, nou die heb ik ook zo lijfelijk gevoeld van, er kwamen 3 figuren uit het ruimteschip. En een van die middelste was dus, dat was een ontmoeting, daar heb ik helemaal emotioneel, maar ook lichamelijk heel sterk gevoeld. Dus, maar nou, ja, is dit dan iets wat ik bedenk, is dat iets wat ingevoerd, maar voor mij was het levensrecht. Ja. En daar hou ik het, maar dat hoop ik dat het zo blijft. Ja, ik ga dat wel zo zeggen. Je mag dit eigenlijk niet aan een ander voorleggen. Wij mogen het niet aan een ander voorleggen. Het is wel goed dat je het vraagt, hè? Je vraagt het mij niet echt letterlijk. Maar het geldt voor ons allemaal, de dingen die ons ten diepste overkomen, dingen die we voelen. Daar moeten we dezelfde parels uithalen en de gevoelens die het oproepen en de dingen die er daardoor ontstaan in ons. We komen heel dicht in een andere wereld. Hè? Er komt een contact tot stand. Hè? Er gebeurt iets. Voorbij deze dimensie voel je iets. En eigenlijk, wanneer je voelt het dan, heb je het alweer teruggehaald. Mooi dat je dat doet. Dat is echt een leiderschap toon. Hè? Dus niet het handen geven. Je mag het niet laten toetsen door een ander. Het mag niet. Het mag niet voor jezelf. Als blijkt dat het niet zo is, dan ga je dat zelf zien. En dan kun je het ook alleen maar zelf zien. Maar je weet voor jezelf wat je hebt gezien en hebt gevoeld. Ja. En dat is het, hè? Nou ja, dan ga ik een beetje twijfelen door al die... dat je zegt, er wordt van alles ingevoerd. Dus, maar ik denk, nee, het was zo echt. Dit is het veld van de mogelijkheden. Wij moeten alles spelen. En we moeten niet meer inspelen in zones waarvan we zien dat ze leiden tot alleen maar een verlenging van de huidige tijdslijn. Dus misschien moeten we gewoon zeggen van we verklaren alles ongeldig. Wat, of het dan wel of niet goed is, we verklaren het gewoon ongeldig. We doen er gewoon niks meer mee. Dat kan aan de kant, want dat loopt nu al tientallen jaren door. Er gebeurt niks. Niks. Dus zou er ook een andere weg kunnen zijn waar het wel door kan. Je moet eigenlijk gewoon een hele harde bewustzijnsonderhandelaar zijn. Dank je. Vragen. Ja, want, dit gaat niet over de eigen ervaring. Ik heb dit ook nog nooit gehad. Maar ik denk van, als je zo'n ervaring hebt, kan dat dan ook een scheppende kracht worden of zijn in deze... Wat bedoel je met zo'n ervaring? Zoals deze mevrouw nu vertelt. Hè? Dat ze echt daadwerkelijk zoiets gevoeld heeft, meegemaakt heeft, dat voor haar heel echt is. Kun je daar iets... mee in een scheppende kracht in deze wereld? Alle emoties die er in ons ontstaan, alle gemoedstoestand, openingen van ons, mm-hmm. die in feite ons naar een ander niveau brengen van onszelf, ja. dat zijn frequentievelden, daar kunnen we iets mee. Ja. Okay. Zeker. Ja. Gebeurt zeker niet voor niets. Ja. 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 Ik heb een vraag. Je had iets opgeschreven. En ik merk dat ik daar, dat het wat meer kan uitpakken. Je had een stukje tekst. Het terugbrengen van de aarde naar het collectieve veld als start. En
Zou je daar nog iets kunnen aan of over kunnen vertellen? Of? Ja, zeker. Ik was gisteren in Breda. En dan ook met een groep mensen zo samen met elkaar. En de weg daar naartoe was zwaar. Ik had gisteren zo'n verschrikkelijke pijn in mijn centraal zenuwgestel. Dat ik eigenlijk niet eens had kunnen praten. Zo heftig was het. Het toch wel gedaan. Met veel plezier. En toen zouden we eigenlijk in een hotel kijken of we in een hotel ergens konden overnachten en dan doorrijden naar hier. Maar ik snakte naar mijn eigen ruimte, mijn kerkenveld. Dus ik met krakend hoofd en krakend centraal zenuwgestel, alsof er een 10 ton gewicht op mijn hoofd lag, in mijn hoofd, zijn we dus naar huis gereden. Het was heel fijn om thuis te komen en lekker thuis te zijn. En gisteravond toen ik in bed ging liggen, gewoon even lekker ontspannen, toen voelde ik die pijn weer heel erg terugkomen. En toen liep ik naar het toilet. En terwijl ik naar een wc liep, was het nog even voordat dat ik echt ging slapen, was ik in het gangetje, in het halletje. En terwijl ik daar liep, bed hier waar nou dat stangetje zo loopt. Dus tussen de zenuwbanen, tussen de wervels in, kreeg ik zo'n enorme... Het was net alsof het open gesneden werd, alsof het los ging van elkaar. En terwijl ik dus zo stond, terwijl ik het hier voelde in mijn lichaam, ging de voorkant van... Het was net alsof een heel groot mes in de werkelijkheid kwam, die de hele voorkant, dus het hele scenario, eraf sneed. Zo, woem, was dat weg. Het ging ook echt weg. Terwijl de plek waar ik stond, was gewoon intact. Net alsof dat hier zou gebeuren. En dat jullie dan die kant uit gaan en dat die ruimte weg is. Of ik bij jullie wegga. En terwijl die ruimte leeg was, er was niks. Kwam daar uit het niets. Maar het was niet uit, het kwam uit een bepaalde plek, kwam het tevoorschijn. Kwam er daar precies een aanpassende cabine van een andere realiteit aan. Boem. En ik voelde hem schudden. In mijn lichaam en in de grond. Dus eigenlijk het hele huis voelde ik vibreren. En aan elkaar. En ik sta zo recht tegenover een andere werkelijkheid. Ik sta zo recht tegenover mensen, moet ik wel zeggen. Maar het was een beetje... Er zat een beetje een soort vogelachtig gezicht doorheen. Maar het waren menselijke wezens. Met een soort vogelachtige manier van hoe de ogen staan. En ook een paar andere mensen die gewoon exact mensen waren zoals wij. Die stonden daar in allerlei pakken en kleding. En ze stonden tegenover me als een soort militaire groep. Maar van een hele hoge, ondersteunende, alles overzienende waarneming wat bij hen aanwezig was. En ze keken me zo aan, boem. En ik sta zo tegenover hen. En ik kijk nog naar de naad. Er is een naad van die twee werkelijkheden die aan elkaar komt en vibreert, pulst. En dat voel ik in mijn hoofd. En ik kijk daarnaar, naar die naad. En het wordt rustig. En de omgeving van hen was heel veel groen eromheen. En ik kijk in een groot lokaal. Terwijl ik eigenlijk dus achter me sta ik gewoon in mijn eigen huis. En ik ben dus niet gek, hè. Ik sta hier gewoon te vertellen wat er dus echt gebeurt. Wat mijn brein en mijn bewustzijn interpreteert in echt fysieke beelden. En ik ben over die lijn gestapt. Toen die ene man deed zo. Kom maar, met een soort draaiende beweging. En ik stap die groene ruimte in, lichtgroen. Met heel veel gele planten aan de zijkant. We lopen door een cabine. En ik loop door die cabine heen en zij lopen achter mij aan. Ik zie dat een aantal wezens ook een soort staartachtig iets hebben, een hele mooie mens, CQ vogelachtige identiteit. En we lopen door die ruimte heen. Nou, die was misschien de helft keer langer als deze ruimte, dus zat er dan nog aan. Vervolgens lopen we door een gang. Ik word omringd door die mensen. Ik voel ook hen echt als wachters. Ik keek ook naar hun schoenen. Ik zag dat zij gouden gespen, ronde gespenhalen hadden aan hun laarzen. En een soort van boots, laarzen. En die gespen, er zaten geen
zaten geen veters aan. En dat zag ik dus tijdens het lopen. En ik loop die ruimte door en ineens... Oh, stop. Dus we staan met z'n allen stil. En het was een hele goede energie. Oh, want ik was acuut van mijn pijn in mijn lichaam af. Alles was weg. En ook de hele druk die je dus in deze wereld ervaart, was daar weg. Er was geen druk. Er was geen demping, er waren geen zorgen. Er was een compleet ander klimaat. Hier is een klimaat waar je echt dit kunt voelen. En dus ook wel vrijheid, hè, natuurlijk. Maar dit kunt voelen. En in die wereld voelde je alleen maar dit. Ruimte, alsof je overal invloog. Terwijl je gewoon aanwezig was. Overal stroomde je in. En zo liepen we dus bij... kwamen we het eind, stop, en toen stopten we. En toen was er een soort donkere blauwe tunnel. Daar konden we doorheen gaan. En dan werden we dus gescreend. Zo'n screeningruimte. En daar wordt gescreend op overspringing van... ja, van hyperdimensionale parasitaire technologische infectiehaarden. Dus wij lopen door die tunnel heen met allemaal blauwe ringen. En in die blauwe ringen stonden allemaal donkere zwarte, zo leek het althans voor mij dat het donker zwart was, allemaal glyphs, allemaal taaltekens. En die scanden. En die scanden en alles werd in mijn lichaam voelde. Die scan voelde ik door mijn hele lichaam in gaan. En zo liepen we er allemaal doorheen. Iedereen moest gescand worden. En toen kwamen we dus door die tunnel heen, waren we klaar met scannen. Duurde misschien een minuut of twee. Voor mij, en dan moest de rest ook nog. Het was eigenlijk net een soort airport. Nou, dat is het airport weer. Het was net alsof je daar ook even moest wachten met elkaar om dan vervolgens naar de volgende balie te kunnen. En toen kwamen we in een heel groot vertrek. Een hele groot, ik wil bijna zeggen, een soort... een hele grote congresruimte. En we kwamen daar dus binnen. Uit via die schacht, via die tunnel. En we kwamen daar binnen en daar... we stonden misschien op een derde etage. En daar binnenin, in die grote ruimte, was het heel diep naar beneden. En dat was een hele grote ruimte. Daar zaten allemaal mensen, allemaal verschillende wezens. Gewoon fysiek, hè. Die ook even keken zo. En weer vervolgens weer verder gaan. En toen kreeg ik te zien, en dan, dus ik denk dat daarom dat ook gebeurd is. Kijk, wat ik meemaak is niet omdat ik zo belangrijk ben of zo. Totaal niet. Want ik het is kwantum, hè. Ik maak die dingen mee om ze ook te vertellen. Zodat het in het veld komt. Jij maakt de dingen mee zodat jij ze vertelt in het veld komt. En ik sta dus op die rand, zo op die wat is het nou? Een soort van heel groot balkon dat helemaal rondom liep. En er waren nog andere verdiepingen en ik stond denk ik op de tweede laag. Het was een complex, het was een ontvangstruimte uit allemaal verschillende werelden. Ik weet dat dat grote steden zijn, elders. Enorme steden die gebouwd zijn om werelden waarin dingen gebeuren, die ook van een bepaald technologisch achtergrond zijn, om die werelden te kunnen ontvangen. En er zitten allemaal screenings tussen. Nou, en ik kom dus bij dat balkon en ik kijk, en die mensen die zijn er nog steeds, die mensen, die wezens om me heen. En ik kijk daarheen en ik zie daar in het midden een hele grote blauwe bol draaien. En ik zie dat die blauwe bol, dat gaat dus niet met je ogen, hè, wat ik nu vertel. Want ik zag het via mijn hersenen, zo noem ik het nu even. Ik zag dat die grote blauwe bol, die was misschien 8 meter doorsnee, waarvan de bovenkant boven de grond hing. Net als een halve aarde, zeg maar. Niet een half, want dat was niet helemaal zo, maar een beetje zo. Dus het zal misschien een derde geweest zijn. En ik zag dat die mensen die omheen zaten, dat die verbonden waren met dat hologram, met die aarde. Ik zag dat er lijnen bij hen hier voorkwamen. Dus ik weet precies de namen daarvan, die gebruik ik bewust niet, nu. Dat doe ik niet. Maar ik zag dat het aan de voorkant van het schild kwam van hun intelligentieveld en ging vervolgens eromheen, helemaal om hun hoofd heen. Dus ze communiceerden daarmee. En daar werden dingen gezegd over de aarde. Dus het is ook niet voor niks dat jij dat nu nog samen met ons allemaal bespreekbaar maakt. En ik kan nog niet precies goed decoderen in woorden wat dat is, want het is nog maar net gebeurd. Want op weg hierheen kreeg ik weer diezelfde pijn. Dus het zit er nog niet op. En ik heb verschrikkelijk pijn gehad toen ik hier vanochtend kwam. En ik lieg nergens over. Ik zal het maar gewoon zeggen. Ik zit vol met pijnstillers.
heb ibuprofen genomen, ik heb paracetamols genomen en nog een paar andere dingen. En dat werkt bijna allemaal niet. Zo zwaar is dat voor het lichaam. En dan kun je nog zo van goede huizen komen. En ik vind mezelf best wel van goede huizen komen op een bepaald gebied. Dat ik frequentievelden kan decoderen. Maar dit zijn zulke grote dingen. Dat heeft zo'n impact op het lichaam. En zo sta ik hier dus nu ook. En toch is die pijn op de achtergrond. Omdat ik praat. Omdat ik met jou in contact ben. Maar wat ik dat te zien kreeg. Was dat er een fase is afgerond. En dat er een versnelling plaatsvindt. En dat die fase die afgerond is, dat het te maken heeft. En dan kan ik niet zo goed relateren aan de woorden die ik dan zelf in het plaatje heb gezet. Maar er is iets gebeurd. Er is een uitbarsting op aarde. Er is een frequentie in de aarde teruggekeerd. Wat gegenereerd wordt, gecreëerd wordt door de mensen zelf. En dat kreeg ik te zien. Dat werd mij getoond. Dat was een hele... ik kon gewoon meekijken. Het duurt misschien... Nou, misschien duurt het een 15 minuten. En de informatie die daar is... daar zouden wij misschien wel de hele week voor nodig hebben om het uit te leggen. Zo snel werd dat blootgelegd. En ik zag dat de aarde op... dus deze aarde, dat die op... allemaal op alle terreinen, door alle toestanden heen die er gebeuren, uitbarstingen kent van zelfbestuurschap. Daar ging het om. Ik zag, en ik weet ook dat het daar onder andere heel sterk om gaat, ik zag dat er heel veel bestuurders zijn ontwaakt. Bestuurders, samen de wereld besturen. Dus een burgercoalitie. En dat zag ik. En dat was intens. Want ik zag ook de strubbelingen. En ik kreeg ook te zien dat er bepaalde slagkrachten van onder andere de Orion-achtergroepen heel indringend bezig zijn om de macht, als het ware, via zeer ingrijpende gebeurtenissen op de aarde, die ze proberen voor elkaar te krijgen, dat die pogingen er ook zijn. Maar het ging erom dat ik te zien kreeg, en ze hebben het mij niet laten zien hoor, zo van ik hoor mezelf heel goed praten, hè? Ik ben er goed bewust van. Ze hebben me niet laten zien van, goh, nou, Martijn van Staveren, die kan het wel zien, dus wij laten hem zien. Nee, ik word gewoon gezien als een soort membraampje, hè? Die dat kan oppakken en die dat dan kan doorvertellen. Maar dus kan informeren. Maar wat ik dus zag, was een enorme, grote, een enorm groot scenario, wat aan alle mensen, het is net een soort, je hebt wel van die, als je in oude televisie kijkt, dan zie je allemaal van die oude printplaten, en dat is gesoldeerd met onderdelen erop. Zo zag het op een hele andere manier, zag het eruit dat er hele circuits aan mogelijkheden die verbonden zijn aan alle andere werelden, in contact met al die zelfbestuurders was gebracht. Dat kreeg ik te zien. Dit is dus de eerste keer dat ik er dus nu ook verder even over doorpraat, dus ik moet ook even goed kijken hoe ik het vertaal, hoe ik het verwoord voor mezelf ook. Ik zag dat ieder mens die het zelfbestuurschap in zich draagt, die dus van deze wereld echt houdt en de echte keuzes kan maken voor deze wereld, zelfs ongeacht als het ten nadele is van jezelf, van je derde dimensionale persoon, dus dat je hem kunt verheffen naar een groter stuk van jezelf, dus dat je hier iets kon brengen waar je niet een offer hoeft te brengen, maar dat je iets kon brengen waar je jezelf tegelijkertijd ook dermate nog dieper moet herzien. Dat je eigenlijk weet van, nou ja, als ik dit ga doen, dan gaat mijn leven echt helemaal nog een keer kantelen naar een andere kant. Ik zag dat voor ieder mens die het zelfbestuurschap heeft, en dat is volledig in beeld gebracht, dat op ieder persoon allerlei scenario's, dus een grotere kosmische realiteit was aangesloten. Dus ik zat eigenlijk aan de kant van een eindproducer ruimte van zeer hoog gekwalificeerde intelligenties die verbonden zijn met de vrije wil en die verbonden zijn en bestaan uit organische intelligentiekrachten. Dat is wat ik te zien kreeg. Dat is mijn reactie voor dit moment. Ja, en toen was ik dus klaar daarmee om dat te zien.
Toen ben ik ook weer teruggeleid. Ik heb nog gewoon gekeken naar de omgeving. Ik zag daar hele mooie apparatuur. Dus geen machines zoals bij ons. Hè. Het apparatuur zit in ons. Wij zijn het apparatuur. Ja? Maar wat wel wordt gebruikt uit connectie is dat er dus... ik moet even vertalen in beeld. Roestvrij staal, dat beeld. Hè? Dus het gepolijst, net als de onderkant van een vliegtuig wat niet gespoten is. Dat aluminium, dat roestvrij spul. Dat roestvrij staal, dat zag ik als apparatuur overal zitten. En elke plek was verbonden, had een functie. Dat is gewoon de afspraak. Had een functie voor de raad die daar zat. De raad die daar bezig is. En de engineers daarachter, die onder andere deze werkelijkheid meehelpen te herontwikkelen, dat bepaalde functies van hun bewustzijn elkaar ontmoeten in zo'n apparaat. Nou, ik zal er verder niet te veel op ingaan, maar dat zag ik. Daar heb ik nog naar gekeken. Ik was ook verwonderd over hun uitvinding, omdat er namelijk ook rassen tussen zaten die in het verleden, in een andere tijd, rebelleerden tegen de vrije wil. En die zaten daar ook. Die waren ook in de vrije wil gekomen. Dus er was een enorme verschuiving van beschavingen die het hadden opgegeven te vechten tegen hun eigen vrije gevoel. Lees wat hier op de aarde is. Wij die ons zo verzetten tegen onze eigen vrije gevoelens. My God, wat is dat? En dat kan, dat kun je opgeven. En dat zag ik. En toen op een gegeven moment ben ik dus uit die gang naar achter. Ik ben dus teruggekomen. Ik kwam over die rand heen. Die mensen stonden tegenover mij en ze salueerden. Het was echt een militaire precisieoperatie. He? Maar dus niet militair zoals op de aarde, maar militair vanuit een andere gevoelskracht. Precies, tactisch, verbonden vanuit de slagvaardigheid van het hart. En heel goed weten wat hier allemaal aan de hand is, onder andere in deze wereld. En ik stapte dus over die rand, ze salueerden, ik keek naar hen. En toen kreeg ik me weer zo'n pijn door mijn hoofd. En toen ging het van rechts naar links. En op deze plek zit dat ook. Hier heb ik tijdens de buitenaardse ontvoering die ik vroeger als jongen veel heb meegemaakt, zijn ze daar heel erg bezig geweest. Ik ben hier heel vaak onderzocht en heb ze geprobeerd hier dingen in te doen. De Orion groepen. Ik heb daar ook littekens van op mijn hoofd zitten en kuiltjes. Ik heb echt wel behoorlijk vervelende dingen meegemaakt. Op fysiek niveau, zeg maar. En daar voelde ik precies de steek doorheen gaan. Een steek die niet van normaal was, maar een enorme steek. En toen ging die dus los. Boom. En toen hebben we ook naar elkaar gezwaaid. Zij zwaaiden, ze gingen bij mij weg, ze zwaaiden allemaal en toen kwamen emoties los. Bij hen. Want die zwaai die was niet voor mij alleen. En toen ging dat naar achteren en toen werd het kleiner en toen verdween het in een soort moment. Boom! En gelijk aansluitend kwam de rest van deze werkelijkheid er weer aan. Klets, boom, klets. En alles zat aan elkaar vast. En toen moest ik nog weer in mijn bed gaan liggen. Ik praat daar dus niet zoveel over, omdat ik daar dus hele dagen, weken en maanden en alles over kan vullen, wat ik meemaak en wat ik zie. Maar ik wil niet in een dwangbuis gestopt worden door deze wereld. Dus ik hou het heel bescheiden en beperkt, maar ik vind het wel heel fijn en ook noodzakelijk om over te praten. Maar daarvoor moet ook echt, je moet wel veilig zijn met elkaar. En ik heb wel de afgelopen jaren en ook de afgelopen tijden gemerkt dat als de dingen voor andere mensen niet kloppen, hè, en het wordt, dat het dan voor mij bewust heel onveilig wordt. En dan ga ik dus ingrijpen en dan ga ik zorgen dat ook bepaalde mensen uit mijn omgeving moeten vertrekken om te zorgen dat ik veilig kan blijven. Dus dan moet ik dingen doen waar ik niet altijd achter sta. Maar ik moet het wel doen. Ja, de microfoon, waar is die? Ja. Overigens, ik sta hier als jouw gelijke, hè? Want alles wat ik hier zeg, gaat bij ons allemaal aan. Niemand uitgezonderd. En daarom is het ook belangrijk dat je echt van jezelf houdt, je de basis weet. En het is heel belangrijk dat je van de wereld houdt en van elkaar houdt. Dat je het leven kunt zien, dat je mensen niet vertrapt, maar begrijpt waarom dat allemaal zo gebeurt. Het is heel erg belangrijk, want we zijn allemaal, wij zijn de nieuwe lichting van deze tijd, wij zijn allemaal aan het werk. En dit is bekend binnen alle grote organisaties die bezig zijn met ruimtevaart, kwantumtechnologie, ook artificiële technologie. Mensen die op dat niveau werken, die weten wie we zijn en wat er aan de hand is. Dat er iets met ons is waar een oorlog over gaat. Ja. Ja, ik hoop dat ik kan praten, want het is heel hard bij me binnengekomen. Ik heb eens geprobeerd om met jou, die nu ook om je heen staan, contact te maken of ze ook niet wat mij willen vertellen.
komen ze op me af. Mm-hmm. Mm-hmm. Zulke ogen van wie ben jij? En zo word jij beschermd. Mm-hmm. Ik zeg, oh god, nou, die van mij zijn heel anders hoor. Wat oranje en liefdevol en lacherig. En, maar die van jou? Nou, en dan denk ik, ze staan nu ook zonder ze natuurlijk te vertellen. Zo word jij beschermd. Mm-hmm. Met zulke, voel je dat niet? Met zulke, een soort agressie als het ware. Ik weet het. En nou zeg jij ook nog van... harde bewustzijns, wat zei ik, een onderhandelaar moet je zijn om met jou. Nou, dat is gewoon zo, ja. Ja. Proost. Precies. Ja, maar het is een moment waarin het gebeurt. Als ik niet mezelf goed beveilig en bewaak, als ik niet gewoon lekker in het leven kan zitten, als ik niet van dingen kan genieten die bij deze wereld horen, ben ik ook heel onveilig bezig. Want ik kan hier niet zijn vanuit alleen maar wie ik ben. Jullie ook niet. Je moet het de middellijn vinden. Dat is heel erg belangrijk. He, en, maar in dat stuk waarin ik navigeer, ik word echt, er gebeuren een heleboel dingen. Dat ik er nog ben, heb ik echt voornamelijk te danken aan mezelf. Omdat ik gewoon altijd blijf uitspreken wat er nodig is. En dat ik me niet conformeer aan wat andere mensen wel of niet leuk vinden. En ook als ik dingen uitleg die misschien helemaal haaks staan op wat ik eerder heb uitgelegd. Juist bewust is niet haaks, maar dat moet ergens ingeplaatst worden door de toehoorder zelf. Dat mij geprobeerd wordt de mond te snoeren als ik mijn missie, als ik vanuit wie ik ben, niet kan spreken. En ik niet mijn achterhoede, mijn achterban kan vertegenwoordigen. En de aardse samenleving, wij met elkaar, we komen allemaal ergens vandaan. Als ik dat niet kan uitspreken, dan kom ik in een onmetelijk gevaarlijke zone terecht. Dat is wat er met mij in de hand is. En zo is er inderdaad een bescherming ook rondom mij, die ook wel op een bepaalde manier voor mij zorgt. Dat klopt. Nou, met argusogen. En toch laten ze dingen toe. Omdat zij er ook niet over gaan. Oh. Maar ze proberen het wel, maar het kunnen dus niet helemaal... jij bent sterker. Wij denken niet in termen van sterker of zwakker. Nee, nou, oké, okay, maar het zijn niet benaderbaar. Heel moeilijk. Nee, maar je bent zelf ook niet de makkelijkste. Nee. Maar ik heb het nou eens over jouw bescherming. Ja. Ja. Ja, maar ik denk dat ook een... Dat denk ik niet, dat is zo. Dat is een element, die kennen we allemaal. We zijn zo zacht en vloeibaar als water, wat uit de bergen stroomt. De kruiden die we kunnen ruiken, die ons in de diepste spelonken van onze innerlijke gevoelens brengt. Aan de andere kant ligt ook een enorme slagvaardigheid. Een kracht die niet te meten is en die we ook uiten op een manier die misschien best wel fors is af en toe. En ik toon dat af en toe ook wel eens. Mensen kunnen er ook wel eens van schrikken. Maar ik laat niets anders zien dan wie ik ben in dat stuk. En ik toon ook wie je zelf bent. Want ieder wezen heeft die kracht. Ieder wezen is en soft, zacht en heel krachtig, daadkrachtig en niet onderhandelbaar. Met mijn bewustzijn valt niet te onderhandelen. Nee. Absoluut niet. En dat weet jij ook, jij allemaal, jij weet ook, er valt niet te onderhandelen over je bewustzijn. Je hebt jarenlang heb je in deze wereld geleefd en heb je dat wel gedaan, heb je aangepast en bewogen, maar je weet inmiddels... ten allerdiepste van jezelf, er valt niet te onderhandelen over wie jij bent en waar je voor staat. Dat is je allerdiepste liefdes en de echte kracht. En dat is ook, als dat in het geding komt, dan kunnen er soms hele heftige dingen uit voortkomen. En vooral in zo'n matrix als hier, omdat er een machinerie is die beweegt om ons heen. En die kan behoorlijk heftig reageren. En ik maak dus ook heftige dingen mee. Maar het is ook belangrijk om te beseffen dat wat jij ziet, hè, met argusogen, of een bepaald woord wat je eraan geeft, of hoe je het ervaart. Wij moeten op alle niveaus acte de présence geven. Op alle niveaus. En dat is goed. En daar moeten we elkaar op toe aanzetten. En ik heb gezien dat met spiritualiteit vooral heel veel verzachting wordt ingebracht. En het is mooi hoor. Want ik ben ook iemand die van de verzachting houdt en graag in de natuur ligt. Maar als je goed kunt herinneren waarom je af en toe eens van je huis waar je echt woont vertrekt. Is omdat er dingen in de kwantumwerelden aan de hand zijn waarin zachtheid niet altijd de manier is. Dus je moet optreden en wakker worden. Neerzetten, uitstralen, de waarheid spreken. En als je een klap krijgt, dan moet je niet een klap teruggeven. Maar dan moet je jezelf gewoon nog een keer een enorme klap laten geven. Dat je gewoon goed voelt waarom je er overeind moet blijven staan. Dus je moet je tegenkracht, ik noem het ook wel eens een antikracht. Een andere kracht dan schepping, die moet je goed voelen om te weten wie je zelf bent.
Daarom moet je dus die kant en die kant laten slaan. Want door geslagen te worden, weet je wie je bent. Door geslagen te worden, kun je voelen waartoe je zelf in staat bent. De eerste reflex is, het is te hard, het is te groot voor me, maar het blijkt niet waar. Er is niets te groot voor je. Ja. Maar daar is je bescherming en die, daar communiceer je niet zo mee. Dat is een andere groep. Is dat een bewering of een vraag? Nou, beide. Ja. Ik geef daar geen antwoord op. Nou, prima. Ja. Nog iemand? Dank je. Ja, ik geef even de microfoon aan. Ja. Dank je wel. Alsjeblieft. Dank je wel, Martijn. Ik hoorde net die reactie van een mevrouw daar met blauw en daar vooraan ook. Ik kan je wel dit zeggen, als je er mee te maken krijgt, dan ben je tegelijk heel erg bang. Want het is ontzettend iets groots wat op je afkomt. Je voelt de power, dat is niet te beschrijven. Je hebt het ook al een aantal keer nagegeven. Dat is met niks te vergelijken. En daarom wil ik onder andere toevoegen aan jouw verhaal. Ik heb toch ook al een vorige keer al tegen jou gezegd. Ik heb ook al gezien dat er dus niet iedereen, maar dat een aantal buitenaardsen zelfs vier ogen hebben. En dat vooral dat kleine oog, dat doorgrond je als een röntgenapparaat. En je had het net ook over dat roestvrij staal. Daar wil ik even toch wel dit van zeggen. Er zijn al een aantal jaren geleden, heel wat jaren geleden, sinds de jaren 60 zijn er delen geborgen van gekreste ufo's. En die lijken precies op wat jij zegt, roestvrij staal. En men heeft al uitgezocht dat die uit drie elementen bestaan. Eén is aluminium. En dan heb je dus... ik kan dat niet zo precies onthouden. Ik heb die dingen allemaal thuis ook wel liggen, dat soort materialen. Maar aluminium is er één van. En het schijnt dat je daarmee hele sterke, lichte constructies kunt maken. Mm-hmm. Ja. En dan heb ik trouwens nog iets. En daar ben ik wel van, een beetje van ondersteboven geraakt. Kort geleden heeft een onderzoek aangetoond, waar onder andere Nederland een belangrijke rol in speelt, heeft gespeeld. Het onderzoek is nog lang niet afgelopen. Dat kwantumdeeltjes, die hebben een heel bijzondere eigenschap. Dat hebben ze ontdekt. Ze kunnen namelijk op verschillende plaatsen tegelijk zijn. En een ander ding, ze kunnen namelijk in twee verschillende richtingen kunnen zich bewegen. Tegelijkertijd. En dan heb je het over hetzelfde deeltje. Ja. Dus als op een gegeven moment als je naar de kern van je verhaal teruggaan, naar het buitenaardse, wat we dan iedere keer zo noemen, want onze aardbol is maar een peanut in de ruimte. En onze zon is maar een G-sterretje. Dat wil zeggen, er zijn A, B, C, D, E, F sterren. Dus zo klein is eigenlijk ons eigen planetarium, ons eigen zonnestelsel. Laat staan wat daar buiten is. Maar ik denk dat een van de problemen die we op de wereld absoluut hebben, en waar we daar komen van mij niet vanaf, status. Ik denk dat je hebt de corona achter de rug, je hebt de pest gehad in de 17e, 16e eeuw. Noem maar op, al die verschrikkelijke ziektes. Maar ik denk dat de grootste ziekte gewoon meer psychologisch van haar is. En dat is status. Als je daar een beetje gewoon goed naar kijkt, dan zie je hoeveel status in deze wereld onmogelijk maakt om kennis die opgedaan wordt, om die meer met elkaar te delen. Ja. En vooral dat is het probleem. Er wordt veel te weinig kennis wordt er gedeeld. Ja. En er wordt ook vaak mee gemanipuleerd met die kennis. Ja. In plaats van dat je die kennis met iedereen deelt. Ja. Dan kom je denk ik werkelijk tot een wereld waarin meer vrede wordt gedragen. Ja. En waar meer begrip voor elkaar wordt gedragen. En dat solidariteit een heel normaal iets is. Net als dat je zuurstof inademt uit de lucht, is solidariteit. Mm-hmm. Is ook zoiets. Ja. En dat is wat compleet ontbreekt op dit moment. Maar die kracht waar ik nou uit spreek, is gewoon die ervaring die ik zelf ook heb met, tenminste, hoe moet ik dat eigenlijk precies verklaren, met die buitenaardsen. Mm. En toen ik 4 jaar oud was, begon ik al buiten mijn lichaam te zweven. Dat is ook al zoiets. Mm. Dat is een ervaring, vergeet ik nooit weer. Maar dat kun je
zelfs aan je ouders niet eens uitleggen, want die snappen er niks van. Die denken dat je een nachtmerrie gehad hebt. Dat je dan helemaal verward bij hun s'nachts aan kon kloppen van dit en dat. Mm-hmm. Maar ja, goed, dat is nou een keer onze wereld. Mm-hmm. En daar moeten we mee proberen te blijven duwen. Maar ik ben hartstikke blij dat ik mensen zoals jou ontmoet, die gewoon dit en ook anderen hier uit de zaal, en daar zat ik op te wachten vooral. Ja. Zoals die mevrouw met dat blauwe t-shirt en een vooraan ook. Ja, dan denk ik van, wauw, dat is voor mij dat geeft mij ook kracht. Ja. Dus dank jullie wel. Dus hoe kunnen we met elkaar dat naar een andere frequentie brengen dan dit? Nou ja, misschien zelf wat bijeenkomsten organiseren, klein. Ontmoetingen waar mensen elkaar gewoon kunnen leren kennen. Waarin je niet vanuit materie en kennis hoeft te praten, maar gewoon lekker wat die folder van jezelf maken, vertellen wie je bent. En voel je eens lekker senang met elkaar. Misschien kun je elkaar wel iets aanreiken op een bepaalde manier wat je net nodig hebt. Het moet natuurlijk ook van deze formats ook af natuurlijk. Hè. Maar timing is de key. En ik wil nog even reageren op wat je zegt, dank je. Over status. Hè. Voor mij is dat een heel belangrijk thema. Omdat ik me bevind op een plek waar ik status zou kunnen krijgen. Hè. En ik vind het ook heel vervelend als mensen dat doen. Ik kan er ook zelf gedeeltelijk ook aan meewerken. Wat niet mijn intentie is, want toen ik net zei van, goh, dat wil ik niet zeggen, daar ga ik nu niet op in. Dat kan een exclusiviteit oproepen, hè? Van hij weet wel iets, maar hij zegt het niet. Ik doe op dit moment, in mijn functioneren, doe ik alles, timing is the key. En dat is niet aan mij te bepalen wat de timing is voor een ander, maar ik moet kijken waar ik dus in beweeg. En ik voel, dat heb ik gisteren in Breda ook gezegd, ik merk en ik weet dat ik de aankomende tijd veel meer kan gaan vertellen, zonder dat dat een vervelende effect op mijzelf heeft, omdat er veel informatie in soliditeit aanwezig is. Dus ook, ik heb zelf veel veiligheid in mijn leven gecreëerd door mensen zoals jullie te mogen ontmoeten. En het onderwerp is op een andere manier actief. In de wereld gebeuren er allemaal dingen die aansluitend zijn op wat wij ook aan het doen zijn. Of wij reageren op hen, dat maakt allemaal even niet uit. Dus als er op wat voor manier ook, en daar wil ik wel maar even mee afsluiten, als er op wat voor manier ook exclusiviteit door mij lijkt te worden gegenereerd, dan doe ik dat wel bewust in de zin van dat ik iets niet zeg voor dat moment, maar zeker nooit uit exclusiviteit. Dan wil ik dat, die oproep voel ik dus door alles heen in jouw mooie woorden wel gebeuren. En dan reageer ik omdat ik laat dat niet voorbij gaan. Ik wil graag ook met een goed gevoel naar huis rijden en niet dat er iets blijft haken, weet je wel. Dat vind ik heel naar en vervelend. Mag ik nog een muziekstukje ter afsluiting draaien? Ja. Is er nog iemand? Dit is een muziekstuk van Brian Tyler. En het is ook een beetje een symbool. Het is heftige muziek, maar goede, mooie muziek. Het is symbolisch voor dat we onze eigen dirigent zijn. En hier zie je met een bezoekersaantal van duizenden mensen een live muziekstuk, concert, gegeven door iemand die vol passie daar staat als dirigent en die samenspeelt met al die mooie muzikanten. In dit muziekstuk ligt ook de kracht van de wederopstanding, het terugkomen, het jezelf aanzetten van wie je werkelijk echt bent. Ik zal me aanzetten. Wel thuis en zet hem op, hè. Wel thuis en bedankt.